Goedemorgen, dames en heren, op deze prachtige vrijdag 5 december. Heel hartelijk welkom op alweer de 5e dag van onze eerste bezichtiging. Wij wensen iedereen vandaag heel veel succes en vooral ook heel veel plezier met deze eerste bezichtiging. En u ziet inmiddels op het straatje binnenkomen nummer 247. En dat is Wander van de Hameren. Wander is een zoon van Wander 512 en zijn moeder is Gelbrich van de Hameren. Een ster AA merrie van Jurre 495. Wander komt uit de merrielijn 219, heeft een verwantschap van 17,81% en zijn hoogtemaat is 1,66 meter. Wander is gefokt en in eigendom van H.A.T. Ozinga Timmermans uit Vrouwenparochie. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome on this Friday, December the 5th, and already the 5th day of our first viewing. We start on the street with number 247, and that's Wander van de Hameren. Wander is born in 2023, a son of Wander 512, and his dam is Gelbrich van de Hameren, a star AA mare from Jurre 495. Wander descends from mare line 219. He has a kinship of 17.81%. His height at withers is 1.66. And his breeder owner is the family Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie. En de volgende hengst op het straatje is nummer 248, Tonger van de Eastwaai. Tonger is geboren juni 2022, een zoon van Alke 468 en zijn moeder is Femke Vrouwtje van de Maaswaai, een dochter van Uldrik 457. Tonger komt uit merrielijn 109. Hij heeft een verwantschap van 16,69%. Zijn hoogtewaard is 1,62 meter en hij is gefokt en in eigendom van F.M. Haarsma in Sumar. With number 248, you see Tonger van de Eastwaai. Tonger is born in June 2022. He's a son of Alke 468. And his dam is Femke Vrouwtje van de Maaswaai, and she's a daughter by Uldrik 457. Tonger descends from mare line 109, and he has a kinship of 16.69%. His height at withers is 1.62, and his breeder owner is F.M. Haarsma in Sumar.
En de volgende hengst met nummer 249 is Inze van de Lege Geern. Inze is geboren februari 2023. Een zoon van Berend 517. En zijn moeder is Brechtje van de Lege Geern, een stermerrie van Johannes 484. Inze komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,97%. Zijn stokmaat van morgen is gemeten op 1,67 meter. Inze is gefokt door Ties Fopma uit Gouw en in eigendom van de combinatie Fopma uit Gouw en Jerensum. With number 249, you see Inze van de Lege Geern. Inze is a stallion born in February 2023. Sired by Berend 517 and his dam is Brechtje van de Lege Geern, a star mare from Johannes 484. Inze descends from mareline 50 and has a kinship of 17.97%. His height with us is 1.67. He is bred by the Ties Fopma in Gouw and owned by the combination Fopma in Gouw en Jerensum. Nummer 250 is afgemeld. En dat betekent dat we doorgaan met nummer 251. En dat is Ige van stal Sculenborg. Ige is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Ietsje van stal Sculenborg, een stermerrie van Tonjes 459. Ige komt uit de stam 158. Hij heeft een verwantschap van 18,29%. En zijn stokmaat was 1,61 meter. Ige is gefokt en in eigendom door de maatschap Ellens in Eastermar. Number 250 is absent. So now you see number 251. That's Ige van stal Sculenborg. Ige is born in February 2023, a son of Gosse 526. His dam is Ietsje van stal Sculenborg. She's a star mare from Tonjes 459. Ige descends from mareline 158. He has a kinship of 18.29%. And his height with us is 1.61. Ige is bred and owned bij de maatschap Ellens in Eastermar.
U ziet in de baan nummer 252. En dat is Jelle van de Vosjes, geboren in januari 2023. Jelle is een zoon van Faust 523 en zijn moeder is Lely van der Vaart. Zij is een stermerrie van Mijnte 490. Jelle komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,18% en een stokmaat van 1,65 meter. Jelle is gefokt door de familie Vos uit Poederooien en een eigendom van de familie Heuker in Zevenhuizen. You see number 252, that's Jelle van de Vosjes. Jelle is born in January 2023 and son of Faust 523. His dame is Lely van der Vaart. She's a star mare from Mijnte 490. Jelle descends from mareline 50. He has a kinship of 18.18% and his height with us is 1.65. He is bred by the family Vos in Poederooien and owned by the Heuker family in Zevenhuizen. En de volgende hengst op het straatje is nummer 253. Ietsen van de Westerregel, geboren in mei 2023. En Ietsen is een zoon van Herre 524. Zijn moeder is Armina van der Klaster, een kroondubbel A-merrie van Julius 486. Ietsen komt uit merrielijn 14. Hij heeft een verwantschap van 18,32%. En hij werd vanmorgen gemeten op 1,62 meter. Ietsen is gefokt en in eigendom van B. de Groot in Gouw. With number 253, you see Ietsen van de Westerregel, born in May 2023, and a son of Herre 524. His dam is Harmina van der Klaster. She's a crown double A mare from Julius 486. Ietsen descends from mareline 14. He has a kinship of 18.32% and his height with us measured this morning is 1.62. Ietsen is bred and owned by B. de Groot in Gouw.
Op het straatje ziet u nummer 254. Dat is Isbran van Annaburn. Isbran is geboren in mei 2023. Ook een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Rinskje Nienke, een stermerrie van Tjalle 454. Isbran komt uit de merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,66%. En zijn stokmaat is 1,67 meter. Isbran is gefokt door Arjen de Jong en Geke van der Zijp uit Tirns. En in eigendom van de familie Bot en veebedrijf Kat. With number 254, you see Isbran van Annaburn. Isbran is born in May 2023. He's a son of Herre 524. And his dam is Rinskje Nienke. She's a star mare from Tjalle 454. Isbran descends from mareline 70. And he has a kinship of 18,66%. His height at Widders is 1,67. Isbran is bred by Arjen de Jong en Geke van der Zijp in Tirns and owned by the families Bot en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. Nummer 255 heeft zich afgemeld. En dat betekent dat we vervolgen met 256. En dat is Inze van Pama, geboren in maart 2023. Een zoon van Beend 517. En zijn moeder is Lea van Starking, een dochter van Johannes 484. Inze komt uit de merrielijn 121 en hij heeft een verwantschap van 17,96%. Zijn stokmaat is 1,64 meter. Inze is gefokt en in eigendom bij Boukje Pama de Boer uit Zeebaldeburen. Number 256, Inze van Pama. Inze is born in March 2023, sired by Beend 517, and his dam is Lea van Starking. She is a daughter by Johannes 484. Inze descends from mareline 121, and he has a kinship of 17,96%. His height at Widders is 1,64. Inze is bred and owned by Boukje Pama de Boer in Zeebaldeburen.
U ziet op het straatje nummer 258. En dat is Weert E. En Weert is geboren in april 2023. En Weert is ook een zoon van Beant 517. Zijn moeder is Jetske E. Een sterdubbel aanmerrie van Uldrik 457. Weert komt van Merrylijn 72. Hij heeft een verwantschap van 17,89%. En hij is gefokt en in eigendom bij de familie Elgersma in Westerholt. Ook Weert is vanmorgen, net als alle andere jonge hengsten, gemeten. En daar kwam uit dat hij een stokmaat heeft van 1,67 meter. You see with number 258, Weert A. And Weert is a son of Beant 517, and his dam is Jetske A, a star double A mare from Uldrik 457. Weert descends from Merlijn 72, and he has a kinship of 17.89%. Weert is measured, heighted with 1.67. He's bred and owned by the family Elgersma in Westerholt. U ziet nummer 259. En dat is Isbran R. Isbran is geboren februari 2023. Hij is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Tooske van Diphoorn, een ster-sportmerrie van Alke 468. Isbran komt uit de merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 17,67%. En zijn stokmaat is 1,66 meter. Isbran is gefokt door de familie Rijmakers uit Geffen en in eigendom van handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. With number 259, you see Isbran R. Isbran is born February 2023. Sired by Faust 523 and his dam is Tooske van Diphoorn, a star sport mare from Alke 468. Isbran descends from Merlijn 103 and he has a kinship of 17.67%. His height with us is 1.66. Isbran is bred by the family Rijmakers in Geffen and owned by handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen.
En op het straatje zijn de nummers 261 en 260 even omgedraaid. Dat betekent dat u nu 261 ziet en straks 260. En 261 is Willem van Hilberalti. Willem is geboren april 2023. Hij is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Donna O, een ster triple A-merrie van Mainse 439. Willem komt uit Merrielijn 49. Hij heeft een verwantschap van 17,79%. Willem is gefokt en in eigendom van B. Veldhuizen in Putten. Here you see on the street number 261. 260 and 261 have changed, so we'll see number 260 the next round. And 261 is Willem van Hilberalti. Willem is born in April 2023, sired by Herre 524. And his dam is Donna O. She's a star triple A mare from Mainz 439. Willem descends from Mareline 49 and he has a kinship of 17.79%. His height at Widders, zijn stokmaat, is 1.61. Willem is bred and owned by B. Veldhuizen in Putten. En hier ziet u dan nummer 260. En dat is Wander uit de Westereen. Wander is geboren mei 2023. En hij is een zoon van Alge 522. Zijn moeder is Alinda Boukje K, een stermerrie van Velle 422. Wander komt uit de Merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,11% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Wander is gefokt en in eigendom van de familie Kamminga uit de Westereen. Now you see number 260, Wander uit de Westereen. Wander is born in May 2023 and sired by Alger 522. His dame is Alinda Boukje K. She's a star mare from Velle 422. So Wander's from mare line 110 and he has a kinship of 18.11%. His height at Widders is 1.66. Wander is bred and owned by the Kamminga family in de Westereen.
Met nummer 262 ziet u Wieberen A.L. Wieberen is geboren in mei 2023. Een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Rinske L. Sterpreferente prestatiemerrie van Beert 411. Wieberen komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,8%. En zijn stokmaat is gemeten op 1,63 meter. Wieberen is gefokt door A. Leijendekker uit Witmarsum en in eigendom van T. de Boer in Sint-Johannesga. You see number 262, Wieberen A.L. Wieberen is born in May 2023. He's sired by Herre 524 and his dam is Rinske L. She's a star preferent prestatiemare from Beert 411. Wieberen descends from Merlijn 25. He has a kinship of 18.8% and his height at withers is 1.63. Wieberen is bred by A. Leijendekker and is owned by T. de Boer in Sint-Johannesga. En we gaan door met nummer 263, Wietse W. Geboren juli 2023. Een zoon van Wieboud 511. En zijn moeder is Fleur uit Olle Kloosterveen. Een modelsportmerrie van Maaien 440. Wietse komt uit de merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,2%. En hij is vermogen gemeten op 1,61 meter. Wietse is gefokt en in eigendom van de familie Weidenaar uit Buitenpost. You see number 263, Wietse W. Born in July 2023. Wietse is a son of Wieboud 511. And his dame is Fleur uit Olle Kloosterveen. She's a model sportmare from Maaien 440. Wietse descends from Merlijn 28. He has a kinship of 17.2%. And his height at withers is 1.61. Wietse is bred and owned by the Weidenaar family in Buitenpost.
U ziet nummer 264, Yosemite of Aftenmora. En Yosemite is geboren in april 2023. Een zoon van Alke 468. En zijn moeder is Elbrich van de Irenehoeve, een kroondubbel A-merrie van IJzer 489. Yosemite komt uit de merrielijn 122 en heeft een verwantschap van 16,85%. Hij heeft een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Aftenmora Friesians in Jonstorp in Zweden. You see number 264, Yosemite of Aftenmora. And Yosemite is born in April 2023, a son of Alke 468. And his dam is Elbrich van de Irenehoeve, a crown double A mare from IJzer 489. Yosemite descends from mare line 122 and he has a kinship of 16.85%. His height at Withers is 1.66. Yosemite is bred and owned by Aftenmora Friesians in Jonstorp in Sweden. En daar staat nummer 265, Isbran van de Spokendam, geboren in maart 2023 en ook een zoon van Beant 517. De moeder van Isbran is Brecht van de Spokendam, een ster A-merrie van Johannes 484. Hij komt uit de merrielijn 25, hij heeft een verwantschap van 18,35% en zijn stokmaat werd gemeten op 1,65 meter. Isbran is gefokt door de familie Tjeerdsma uit Harkema en in eigendom van de familie Hagen-Okkema in Siegerswoude. You see number 265, Isbran van de Spokendam. Isbran is born in March 2023. Sired by Beant 517 and his dam is Brecht van de Spokendam, a star A mare from Johannes 484. Isbran descends from mare line 25 and he has a kinship of 18.35% and his height at Withers is 1.65. Isbran is bred by the Tjeerdsma family in Harkema and owned by the family Hagen-Okkema in Siegerswoude.
Voor u staat nummer 266, Inse VDM. Inse is geboren april 2023. Zijn vader is Boet 516 en zijn moeder Femke en stermerrie van Andries 415. Inse komt uit de merrielijn 28 en hij heeft een verwantschap van 18,06%. Zijn stokmaat is gemeten op 1,64 meter. Inse is gefokt en in eigendom van Sjoerd van der Meulen in Siegerswoude. You see number 266, Inse VDM, born in April 2023. Inse is a son of Boet 516 and his dam is Femke and starmare from Andries 415. Inse descends from Merline 28 and he has a kinship of 18.06%. His height at Willis is 1.64. Inse is bred and owned by Sjoerd van der Meulen in Siegerswoude. Met nummer 267, Ide W., geboren april 2023. En een zoon van Bernd 517 en zijn moeder is Doutsen Marijke H., stermerrie van Harmen 424. Ide komt uit merrielijn 47. Hij heeft een verwantschap van 17,95% en een stokmaat van 1,67 meter. Ide is gefokt en in eigendom van I. Wiegersma in Damwoord. Met nummer 267 ziet u Ide W., geboren in april 2023. Number 267, Ide W., born in April 2023. With a kinship of 17.95% and his height at Withers is 1.67. Ide is a son of Bernd 517 and his dam is Doutsen Marijke H., starmare from Harmen 424. Ide's breeder order is the Wiegersma family in Damwoord.
Op het straatje inmiddels nummer 268, Inte van den Meulenpad. Geboren april 2023 is Inte een zoon van Alge 522 en zijn moeder is Berber van den Meulenpad, een stermerrie van Alke 468. Inte komt uit de merrielijn 65. Hij heeft een verwantschap van 17,05% en vanmorgen is zijn schofthoogte gemeten op 1,66 meter. Inte is gefokt door Jo Jansen uit Vogelwaarde en in eigendom van 9 pk in Rohel. You see number 268, Inte van den Meulenpad. Inte is born in April 2023 as a son of Alge 522. And his dam is Berber van den Meulenpad, a star mare from Alke 468. Inte descends from mare line 65. He has a kinship of 17.05% and his height at withers is 1.66. Inte is bred bij Jo Jansen in de Vogelwaarde en owned bij 9 pk in Rohel. ...269, Ivo T. van Sessing, geboren maart 2023 en een zoon van Faust 523. De moeder van Ivo is Tetske T. van Sessing, een sterpreferente merrie van Epke 474. Ivo komt uit de merrielijn 129, hij heeft een verwantschap van 18,14% en een stokmaat van 1,65 meter. Ivo is gefokt door de familie Tank in Vragender en in eigendom van de familie Heuker in Zevenhuizen. You see number 269, Ivo T. van Sessing. Ivo is born in March 2023 and is sired by Faust 523. And his dam is Tetske T. van Sessing, a star preferent mare by Epke 474. Ivo descends from mare line 129. He has a kinship of 18.14% and his height at withers is 1.65. His breeder is de Tank family in Vragender and is owned by Heuker in Zevenhuizen.
Met 270 Wilman van de Buremer Grien. Wilman is geboren juni 2023 als zoon van Herre 524. Zijn moeder is Vetje van het Skar en dat is een dochter van Alwin 469. Wilman komt uit de Merrylijn 102. Hij heeft een verwantschap van 18,66% en een stokmaat van 1,67 meter. Wilman is gefokt en in eigendom van AC Spolstra Buren Ameland. You see number 270, Wilman van de Buremer Grien. Wilman is geboren in juni. He's born in June 2023. He has a kinship of 18.66% and his height with us is 1.67. Wilman's sired by Herre 524 and his dam is Vetje van het Skar. She is a daughter by Alwin 469. Wilman is bred and owned by AC Spolstra Buren Ameland. Met nummer 271 Waling van de Mersken. Geboren in april 2023 en een zoon van Wieboud 511. De moeder van Waling is Priscilla af Sortemozegaard, een ster AAA Merrie van Tjalke 397. Waling komt uit de Merrylijn 49, heeft een verwantschap van 17,32% en een stokmaat van 1,62 meter. Waling is gefokt en in eigendom van de familie Age-Okkema uit Ziegerswoude. With number 271, you see Waling van de Mersken. Waling is born in April 2023. His father is Wieboud 511 and his dam is Priscilla of Sortemozegaard, a star AAA mare from Tjalke 397. Waling descends from Merrylijn 49. He has a kinship of 17.32% and his height with us is 1.62. Waling is bred and owned by the familie Age-Okkema in Ziegerswoude.
U ziet op het straatje nummer 272, Inte ADV, geboren in maart 2023. En Inte is een zoon van Jurre 495. Zijn moeder is Adina G, een stermerrie van Deutschen 420. Inte komt uit de merrielijn 65. Hij heeft een verwantschap van 17,59% en zijn stokmaat is 1,61 meter. Inte is gefokt door A. de Vries uit Terband en in eigendom van stal Chardon Jorwert en Hans-Jürgen Niemeyer uit Bremen. You see number 272, Inte ADV, born in March 2023, son of Jurre 495, and his dam is Adina G. She's a star mare from Deutschen 420. Inte descends from mare line 65. He has a kinship of 17.59%, and his height at Widders is 1.61. Inte's breeder is Amarins de Vries uit Terband, and he's owned by stal Chardon in Jorwert and Hans-Jürgen Niemeyer from Bremen. Met nummer 273, Wiebren van de Wiegeest DAW. Geboren in april 2023 is Wiebren een zoon van Waander 512. En zijn moeder is Hieke DMV, een ster dubbel A-merrie van Marcus 491. Wiebren komt uit de merrielijn 115. Heeft een verwantschap van 17,7% en een stokmaat van 1,65 meter. Wiebren is gefokt door D.A. Wijbega in Oudwoude en in eigendom van Sjoerd Ruiter Nijbeets en Rut Chic in Ely, Groot-Brittannië. With number 273, you see Wiebren van de Wiegeest, DAW. Wiebren is born in April 2023 and sired by Waande 512. His dam is Hieke DMV, a star double A mare from Marcus 491. Wiebren descends from mare line 115. He has a kinship of 17.7% and his height at Widders is 1.65. Wiebren is bred by D.A. Wijbega in Oudwoude and owned by Sjoerd Ruiter Nijbeets and Rut Chic in Ely, Great Britain.
is altijd wie het grootste. Nummer 274 is afgemeld. En dat betekent dat wij doorgaan met nummer 275. En 275 is Woender van de Lege Geen. Woender is geboren in maart 2023 en een zoon van Beant 517. Zijn moeder is Tjerkje van de Lege Geen, een ster-sport preferente triple A-merrie van Tjerk 328. Woender komt uit de stam 50. Hij heeft een verwantschap van 18,08% en een stokmaat van 1,64 meter. Woender is gefokt door Ties Fopma uit Gouw en in eigendom van de familie Fopma uit Gouw en Jirensum. You see the number 275, Woender van de Lege Geen. Woender is born in March 2023, sired by Beant 517, and his dam is Tjerkje van de Lege Geen, a star sport preferent triple A mare from Tjerk 328. Woender descends from mare line 50. He has a kinship of 18.08% and his height with us is 1.64. Woender is bred bij Ties Fopma in Gouw en owned bij de Fopma family in Gouw en Jirensum.
Nummer 276, Wisse B. Wisse is een zoon van Berend 517 en zijn moeder is Elske van der Wee, een stermerrie van Mainze 439. Wisse komt uit de merrielijn 150 en heeft een verwantschap van 17,78% en een stokmaat van 1,62 meter. Wisse is gefokt bij de familie Boonstra in Urenterp en in eigendom van de familie Heuker in 1. You see number 276, Wisse B. And Wisse is born in April 2023. Sired by Berend 517. And his dam is Elske van der Wee, a star mare from Mainze 439. Wisse is from mareline 150. He has a kinship of 17.78%. His breeder is the Boonstra family in Urenterp and he is owned by the Heuker family in 1. En dan komen we in deze ochtendronde al toe aan onze laatste hengst op het straatje. Nummer 277 is namelijk afwezig. En dat betekent dat u nu ziet nummer 278, Wisper Dambene. Wisper is geboren in mei 2023 als een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Tebbe J.S., een sterpreferente dochter van Lolke 371. Wisper komt uit de merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,98%. En zijn stokmaat is deze morgen gemeten op 1,62 meter. Wisper is gefokt en in eigendom van Earl Le Frison Dambene uit Ménétrol, Frankrijk. Here you see the last stallion of the morning on the street, and that's number 278, as number 277 is absent. So 278 is Wisper Dambene, and he is born in May 2023, and son of Herre 524. His dam is Tebbe J.S. She's a star preferred mare from Lolke 371. He descends from mare line 28. He has a kinship of 17.98%.
Whisper's high at Withers is measured this morning with 1.62 meters. Whisper is born and bred and owned by Earl de Frison d'Ambin in Ménétrol, France. En met de laatste hengsten op het straatje betekent het dat wij gaan pauzeren. Een klein kwartiertje koffiepauze en dan zijn wij zo straks weer terug met de eerste groep hengsten van deze dag in de kooi. Lekker even de bakkie en tot straks. This was the last stallion from this group in the morning. We'll have a short coffee break from about 15 minutes and then we'll be back in the cage with the young stallions.
Nou, dan zijn we weer terug, dames en heren, met de ochtendgroepen vandaag voor in de kooi. En dat betekent dat we de baan vrij gaan maken voor nummer 247 zo dadelijk. En mooi dat u al in grote getalen hier op de tribune zit. Want het zijn natuurlijk spannende dagen. 6 mooie lange dagen hier in Harig. En we hebben inmiddels 95 hengsten doorverwezen naar Leeuwarden. Al 95. En dan hebben we nog 2 dagen te gaan. En u weet het, dit zijn ook de 2 dagen waarbij de jonge hengsten met hun eerste lichting zonen gaat komen. En daar wordt natuurlijk reikhalzend naar uitgekeken. En in de organisatie hebben we geprobeerd om dat zoveel mogelijk te bundelen, om een goede indruk te krijgen van de fokkerij van deze eerste lichting. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome in the second part of the first group. After the street, we are going to see the young stallions in the cage. U ziet de eerste hengst met nummer 247. En dat is Wander van de Hameren. Wander is geboren april 2023. Hij is een zoon van Wander 512. En zijn moeder is Gelbrich van de Hameren, ster dubbel A, dochter van Jurre 495. Gevolgd door Limtje van de Hameren, een stermerrie van Brandes 345. En dan een sterpreferente dochter van Leffert 306. Wander is uit stam 219. Hij heeft een verwantschap van 17,81% en een stokmaat van 1,66 meter. Gefokt en eigendom van de familie Ozinga Timmermans in Vrouwenparochie. Yes, we start in the cage, ladies and gentlemen, with number 247, Wander van Hameren. Wander is a son of Wander 512. His dam is Gelbrich van Hameren. She's star double A mare from Jurre 495, followed by a star mare of Brandes 345, and then the star preferent Hinke van Hameren, a daughter by Leffert 306. Wander descends from mare line 219. And he has a kinship of 17.81%, and his height with us is 1.66.
En de tweede hengst is nummer 248. Tonger van de Eastway. Tonger is geboren in juni 2022. Hij is een zoon van Alke 468. En zijn moeder is Femke Vrouwtje van de Marswal. En zij is een dochter van Uldrik 457. Gevolgd door een stermerrie van Rijet 337 en een stamboekmerrie van Jochem 259. Tonger komt uit de merrielijn 109 en heeft een verwantschap van 16,69%. Hij is vanmorgen gemeten in een stokmaat van 1,62 meter. Tonger is gefokt en in eigendom van de familie Haarsma in Sumar. With number 248, you see Tonger van de Eastway. Tonger is born in June 2022. He's a son of Alke 468, and his dam is a daughter by Uldrik 457, followed by a star mare from Rijet 337, and then a Jochem 259 daughter. Tonger descends from mareline 109. He has a kinship of 16.69%, and his height with us is 1.62. Tonger is bred and owned by the Haarsma family in Sumar. Met 2,49 ziet u binnenkomen Inze van de Lege Geern. Inze is geboren februari 2023, een zoon van Berend 517. En zijn moeder is Brechtje van de Lege Geern, stermerrie van Johannes 484. Grootmoeder Waldfriede van Riephein, een ster-sportmerrie van Fabe 348. En gevolgd door Tjerkje van de Lege Geern, ster-sportpreferente AAA, dochter van Tjerk 328.
Inze komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,97%. Hij werd vanmorgen gemeten met een stokmaat van 1,67 meter. Inze is gefokt en in eigendom van de familie Fopma. With number 249, you see Inze van der Leegekeen. Inze is born in February 2023 as a son of Beant 5.7. His dam is Brechtje van der Leegekeen, a star mare from Johannes 484. Followed by Waldfriede van Riepein, a star sports mare from Fabe 348. The third dam in line is Tjerkje van der Leegekeen, star sport preferent AAA, daughter by Tjerk 328. Inze descends from mare line 50. He has a kinship of 17.97% and his height at Widders is 1.67. Inze is born and bred and owned by the Fopma family in Gouw. En nummer 250 is afwezig, dus dat betekent dat we doorgaan met nummer 251. En u ziet hem al lopen, dat is Ige van stal Sculenborg. Ige is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Ietsje van stal Sculenborg, een stermerrie van Tonjes. Gevolgd door een ster dubbel A-merrie van Brandes. En de derde merrie in lijn is een sterprestatie A-merrie van Maiko 373. Ige komt uit de merrielijn 158. Hij heeft een verwantschap van 18,26%. Zijn stokmaat is 1,61 meter. En hij is gefokt en in eigendom van de maatschap Ellens in Eastermar. Number 250 is absent. That means that we continue the program with number 251, Ige van stal Sculenborg. Ige is born in February 2023. He's a sire by Gosse 526. His dam is Ietsje van stal Sculenborg, a star mare from Tonjes, followed by a star double A mare from Brandes.
And the third dam in line is a star prestatie A-mare from Maiko 373. So Ige descends from mare line 158. He has a kinship of 18.29% and his height with us is 1.61. The breeder owner is de Maatschap Ellens in Eastermar. We kijken vandaag en morgen natuurlijk uit naar de prestaties van de hengsten die hun eerste lichting zonen gaan laten zien. En hier ziet u er ook één van, dat is nummer 252. Jelle van der Vosjes, geboren in januari 2023 en een zoon van Faust 523. Zijn moeder is Leili van der Vaart, de stemmerrie van Mijnte 490. Gevolgd door Mencia P, model preferent AAA, dochter van Volker 353. En ook de derde merrie in deze lijn heeft volop predicaten. Ster preferente prestatie, dochter van Jurre 284. Jelle komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,18% en een schofthoogte van 1,65 meter. Gefokt door de familie Vos in Poederooien en in eigendom van de familie Heuker in Zevenhuizen. With number 252, you see Jelle van der Vosjes, born in January 2023. Jelle is sired by Faust 523, who also shows his first sons on this first viewing. The dam of Jelle is Leili van der Vaart. She's a star mare from Mijnte 490, followed by Mencia P model preferent AAA mare from Volkert 353. The third dam in line is also star preferent prestatie, sired by Jurre 284. Jelle descends from mare line 50. He has a kinship of 18.18% and his height with us is 1.65. His breeder is the Vos family in de Poederooien and he's owned by the family Heuker in Zevenhuizen.
En dames en heren, u kijkt naar nummer 253 en dat is Ietsen van de Westerregel. Ietsen is geboren in mei 2023 als een zoon van Herre 524. Zijn moeder is Hermina van der Klaster, kroon dubbel A-merrie van Julius 486. En zijn grootmoeder is een stermerrie van Standard 447. Ietsen komt uit de merrielijn 14. Hij heeft een verwantschap van 18,32% en een schofthoogte van 1,62 meter. Ietsen is gefokt in een eigendom van familie de Groot in Grauw. You see number 253, that's Ietsen van de Westerregel. Ietsen is born in May 2023, sired by Herre 524. Ietsen's dam is Hermina van der Klaster, crown double A mare by Julius 486, followed by a star mare from Standard 447, and the third dam in line is also a star mare by Anton 343. Ietsen descends from mare line 14, he has a kinship of 18.32%, and his height with us is 1.62. Ietsen is bred and owned by B. de Groot in Gouw. Dames en heren, wij vervolgen het programma met de laatste henk uit deze groep. En het verzoek is vanuit de HKC of het een tikje rustiger mag op de tribune. Alle paarden even goede en eerlijke kans te geven. Graag volumeknop ietsje zachter. Met 254 hebben wij al de laatste uit deze groep. En dat is Isbrand van Annaburen. Isbrand is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Rinskje Nienke, stermerrie van Tjalle 454. Gevolgd door een sterpreferente prestatiemerrie van Beert 411. En dan volgt een stermerrie van Nikle
309. Isbran komt uit de merilijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,66%. En hij heeft een hoogtemaat van 1,67 meter. Isbran is gefokt door Arjen de Jong en Geke van de Zijp in Tirns. En hij is in eigendom van de familie Bot en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. With number 254, you see Isbran van Annaburn. Isbran is born in May 2023, sired by Herre 524. And his dam is a star mare from Challe, followed by a star preferent prestatiemare by Beert. And the third dam in line is a star mare from Nikle 309. Isbran descends from mare line 70. He has a kinship of 18.66%. And his height at Willis is 1.67. Isbrand is bred by Arjen de Jong en Geke van der Zijf in Tirns en owned by de Bot family en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef.
Groep 33, dames en heren. En de uitslag komt er zo dadelijk aan. En dan horen we welke hengsten, wat de resultaten zijn. Het woord is aan de voorzitter Corrie Terpstra. Dankjewel. De eerste groep hengsten van vandaag, groep nummer 33, 247, wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. 248 wordt ook ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...249 wordt ook ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Nee. 251, een hengst die een jeugdige opdruk heeft... voldoende rasuitstraling, die iets meer lengte in het voorbeen mag hebben... ook iets geslotener in de bovenlijn mag zijn... En iets hellend in het kruis is. Een hengst die hard en goed beenwerk heeft. Hengst laat een ruime en actieve stap zien. In de draf is hij voldoende opwaarts, maar zou daarbij het achterbeen krachtiger onder de massa mogen plaatsen. En de galop is met voldoende sprong, maar blijft iets neerwaarts. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard en geen doorverwijzing. Nummer 252, een hengst met voldoende rasuitstraling, die mooi in het front is, een goede schouderligging. Is iets strak in de bovenlijn, voldoende lengte in het kruis, maar het kruis is erg hellend. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook met royale hoeven. De stap is voldoende ruim, maar zou iets actiever mogen in het achterbeen, is correct in de bewegingsafloop. De draf is met een iets hoog ritme, moet daarin ook iets meer draging in het achterbeen tonen. En zou het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten. De galop is met een iets te hoog tempo en wat weinig sprong. Deze hengst wordt vandaag ook geen ster en gaat niet door naar de tweede bezichtiging. ...253, een hengst die iets edeler in het hoofd mag zijn. Voldoende verticaal in de hals is, maar iets meer lengte in de hals mag hebben. Die voldoende verticaal in de hals is. Een hengst die iets arm over de bovenlijn is. Daar ook iets meer aansluiting in het lendengedeelte mag hebben. Ook wat hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap is hij iets kort en iets gehaast. Dus ook toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. De draf zou die iets meer oprichting mogen laten zien. Ook iets krachtiger in het achterbeen mogen zijn. Heeft wel een voorbeen wat ruim wegzet. Hengst beschikt over een goede galop die ruim gesprongen is. Voor deze hengst geen ster en ook geen doorverwijzing. Nummer 254 wordt ster en wordt doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Ja, dat was al het vreugdesprongetje, tjalling van je hengst voordat hij het wist. In ieder geval iemand die vanavond op televisie komt. We hebben een mooie uitslag, dames en heren, van groep 33. We hebben 4 sterhengsten en 4 nieuwe uitnodigingen voor de hengstkeuring in Leeuwarden. Dus nummer 247, Wander van de Hameren,
Nummer 248 Tonger van de Eastwaai. Nummer 249 Inze van de Lege Geern. En nummer 254 Isbran van Annaborn. Die zien wij allemaal gaarne terug in Leeuwarden op 15 en 16 januari. Ladies and gentlemen, that was a great result of Group 33. 4 stallions get an invitation for the stallion show in January. And all those 4 are also star. Number 247, Wander van der Hameren. 248, Tonger van de Eastwaai. 249, Inze van de Lege Geern. En 254, Isbran van Annaborn. En nummer 255 is afwezig. En dat betekent dat wij het programma vervolgen met nummer 256. En dat is Inze van Pama. Inze is geboren maart 2023 en is een zoon van Bernd 517. Zijn moeder is Lea van Starking. En Lea is een stamboekmerrie van Johannes 484. Gevolgd door Wendy Merte, een stermerrie van Tjitse. En dan een preferente dochter van Doeke 287. Inze komt uit de merrielijn 121. Hij heeft een verwantschap van 17,96% en een hoogtemaat van 1,64 meter. Inze is gefokt en in eigendom bij Boukje Pama de Boer uit Zeebaldeburen. Number 255 is absent, so we continue the program with number 256, Inze van Pama. Born March 2023, he is a son of Bernd 517, and his dam is Lea van Starking, a daughter of Johannes 484. The next generation is a star mare from Tjitse and then a preferred mare by Doeke 287. Inze descends from mare line 121. He has a kinship of 17.96% and his height with us is 1.64. Inze is bred and owned by Boukje Pama de Boer in Zeebaldeburen.
Nummer 257 is er niet. Dus wij gaan verder met 258. En dat is Weert E. Weert is een zoon van Berend 517. Hij is geboren april 2023. En zijn moeder is Jetske E, een ster dubbel-A-merrie van Uldrik 457. En de tweede merrie in de lijn is ster preferent prestatiedochter van Pieke. Gevolgd door een ster preferente dochter van Heerke 254. Weert komt uit de merrielijn 72. Hij heeft een verwantschap van 17,89%. En zijn stokmaat is 1,67 meter. Weert is gefokt en in eigendom van de familie Elgersma in Westerholt. Number 257 is absent, so we continue with 258. Weert E, born in April 2023. Weert is a son of Berend 517, and his dam is Jetske E, a star double A mare from Uldrik 457, followed by a star preferent prestatie mare by Pieke, and the third dam in line is a star preferent daughter by Heerke 254. Weert is from mare line 72. He has a kinship of 17.89%, and his height with us is 1.67. Weert is bred and owned by the Elgersma family in Westerholt. Met nummer 259 ziet u binnenkomen Isbran R. Isbran is geboren februari 2023. Een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Tooske van Diphoren, stersportmerrie van Alke 468. De grootmoeder is Lucie van Diphoren, ster preferent prestatie van Volkert 353. Gevolgd door de derde merrie Zita van Diphoren, kroon preferent prestatie dubbel A, dochter van Sierk 326. Isbran komt uit de merrielijn 103. Hij heeft een verwantschap van 17,67%. En zijn schofthoogte is 1,66 meter. Isbran is gefokt door de familie Rijmakers uit Geffen. En in eigendom van handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. With number 259, you see Isbran R. Isbran is born in February 2023. Son of Faust 523, and his dam is Tooske van Diphoren, star sportmare by Alke 468. His grandmother is Lucie van Diphoren,
Star Preferent prestatiemare bij Volkert. En de third dam in line is Zita van Diphoorn. Crown Preferent prestatie double A mare bij Cirque 326. This brand is for Mareline 103. He has a kinship of 17.67%. His height at Widders is 1.66. Breeder is de Rijmakers Family in Geffen en de owner is Handel en Exportstal Heuken in Zevenhuizen. U ziet de kooi binnenwandelen nummer 260. En dat is Wander uit de Westerheen. Wander is geboren in mei 2023 als zoon van Alge 522. De moeder van Wander is Alinda Boukje K, stermerrie van Velle 422. En de grootmoeder is Boukje Gerlinda K, sterpreferent van Leffe 306. En de derde merrie in lijn is een stermerrie van Ulke 338. Wander komt uit merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,11%. En zijn schofthoogte is 1,66 meter. Wander is gefokt en in eigendom bij de familie Kamminga in de Westerheen. With number 260 you see Wander uit de Westerheen. Born in May 2023. Wander is a son of Alge 522. And his dam is Alinda Boukje K, a star mare from Velle. Followed by a star preferent mare by Leffert. And the third dam is a star mare from Ulke 338. Wander descends from mareline 110. He has a kinship of 18.11%. And his height at Widders is 1.66. Wander is a breeder and owner is the Kamminga family in the Westerheen.
En we kijken naar nummer 261. Willem van Hilberalti, geboren in april 2023. En Willem is een zoon van Herre 524, waarvan wij deze week ook de eerste jonge zonen zien. De moeder van Willem is de Donna O, ster triple A-merrie van Mijnse 439. En die triple A heeft ze verdiend in de ABFP met 82 punten. De tweede merrie in lijn is Hannelie O. Zij is een stermerrie van Sapen, gevolgd door een sterpreferente dochter van Jurre 284. En Willem komt uit de merrielijn 49. Hij heeft een verwantschap van 17,79% en een stokmaat van 1,61 meter. Willem is gefokt en in eigendom van B. Veldhuizen in Putten. You see number 261, Willem van Hilberalti, born in April 2023. Willem is a son of Herre 524, and his dam is a star triple A mare of Mainze 439. And she deserved the triple A because she had 82 points in her ABFP. Grandmother is Hannelie O, a star mare from Sape, followed by a star preferred mare from Jurre 284. Willem is van Merlijn 49. He has a kinship of 17.79%. And his height with us is 1.61. Willem is bred and owned by B. Veldhuizen in Putten. U ziet inmiddels in de baan nummer 262. En dat is alweer de laatste hengst uit deze groep. Dus we gaan straks door met de resultaten. En deze hengst is Wieberen AL. Wieberen is geboren in mei 2023. Wieberen is ook een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Rinske L, sterpreferent prestatiedochter van Beert 411. En Rinske is ook de moeder van KFPS stamboekhengst Gosse 526. De grootmoeder van Wieberen is Amarins, sterpreferente merrie van Leffert 306. En dan komt er een modelmerrie van Bandit 281. Dus Wieberen komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,8% en een stokmaat van 1,63 meter.
Hij is gefokt door de familie Leijendekker in Witmarsum en in eigendom van de familie De Boer in Sint-Johannesga. With number 262, you see Wiebren A.L., born in May 2023. Wiebren is a son of Herre 524. And his dam is Rinske L. Star Preferent Prestatiemare by Beard 411. And Rinske is also the mother of Gosse 526. The grandmother is a Star Preferent mare by Leffert. And the third dam in line is a model mare from Bandit 281. So Wiebren is from mare line 25. He has a kinship of 18.8% and his height weight is 1.63. Wiebren is bred bij Aten Leijendekker in Witmarsum and owned by the De Boer family in Sint-Johannesga. En u ziet de groep 34 binnenkomen. Rustig rondstappen. En dat geeft mij ook even de gelegenheid om de medewerkers in de kooi aan u voor te stellen. Alhoewel de groep deze week behoorlijk constant is, zien we af en toe wat nieuwe gezichten. U ziet Rob de Bruin, Stefanie Berens, Martinus Hoekstra, Zalenvisser en zij staan onder leiding van Wim Kazemier. En onze HKC-betretering, voorzitter Corrie Terpstra van der Meer, Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. En zij staan inmiddels ook vijfde dag nu hier in Harig voor de jonge hengsten. En dat gaat natuurlijk prachtig, maar het is wel een stevige klus. Achter de schermen zijn er natuurlijk ook genoeg mensen druk bezig geweest deze dagen. Meten en de Chippers, Obe Maus en Doede de Jong. Die zijn alle dagen hier 's morgens aanwezig. De juryleden die het lineair scoren verzorgd hebben vandaag, dat zijn Jolanda Slootjes en Esther Reen. En de ringmeesters Harm van der Meulen, Pieter Landheer. Die staan ook paraat vandaag om alles in goede banen te leiden. En Jacoba de Graaf is een aspirant ringmeester die vandaag meeloopt. En dan hebben we nog natuurlijk de dames en heren achter de schermen die zorgen dat het in de administratie soepeltjes verloopt.
En dan gaan we, dames en heren, met de uitslag van deze groep. Het woord is aan Corrie Terpstra. De uitslag van groep nummer 34. We beginnen met 256. Een hengst met voldoende rasuitstraling die iets edeler in het hoofd mag zijn, iets stijl in de schouder is. Heeft een vrij strakke bovenlijn, wel voldoende lang kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven, is ook lang gecoat in het beenwerk. De stap is iets kort en iets gehaast, iets meer de pas mogen afmaken. Is iets Frans in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf blijft deze hengst erg neerwaarts lopen en mist daarin het krachtige en dragende achterbeen. Hengst beschikt over een goede galop. Hengst wordt vandaag geen ster en geen doorverwijzing. ...258, een hengst die iets edeler in zijn rasuitstraling mag zijn, ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Voldoende licht in de hoofd-halsaansluiting, ook een voldoende lange hals. Dus iets stijl in de schouder. Hengst zou ook iets in de bovenlijn, met name op het ruggedeelte, iets sterker mogen zijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is iets kort, zou het voorbeen iets meer weg mogen zetten, is correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. De draf is met voldoende souplesse en voldoende ruimte, maar zou iets opwaartser mogen gaan, ook iets meer draging in het achterbeen mogen tonen. De galop is voldoende ruim, maar daarin missen we het lichaamsgebruik. Deze hengst wordt vandaag ook geen ster en geen doorverwijzing. 259 wordt ster en wordt doorverwezen naar de tweede bezichtiging. ...260 wordt ook ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...261, een hengst met een goede rasuitstraling, een klein hoofd, veel front... Iets stijl in de schouder, een hengst die duidelijk sterker in de bovenlijn mag zijn. De stap is iets kort, zou ik iets meer tact mogen laten zien. De draf is ruim met voldoende buiging, maar blijft iets neerwaarts, zou ik iets meer ruggebruik mogen laten zien. De galop is met voldoende sprong, maar heeft heel veel tempo nodig en zou iets opwaartser mogen springen. Deze hengst wordt ook geen ster verklaard en gaat niet door naar de tweede bezichtiging. ...262 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. En dat betekent in groep 34 dat 3 hengsten ster zijn geworden en ook alle 3 een uitnodiging hebben gekregen voor de hengstenkeuring volgend jaar in het WTC in Leeuwarden. En die 3, dat zijn Isbrand R, nummer 259, nummer 260, Wander uit de Wester 1 en nummer 262, Wieberen AL. En we gaan verder in het programma met groep 35.
Met nummer 263 ziet u binnenkomen Wietse W. Wietse is geboren in juli 2023. En hij is een zoon van Wieboud 511. De moeder van Wietse is de model sportmerrie Fleur uit Alle Kloosterveen. En zij is een dochter van Maaien 440. Dan komt Lisanne van Skanswieke, een stermerrie van Tjalke 397. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Anton 343. Wietse komt uit de merrielijn 28. Hij heeft een verwantschap van 17,2%. Een stokmaat van 1,61 meter. En hij is gefokt en een eigendom van de familie Weidenaar in Buitenpost. With number 263, you see Wietse W. Wietse is born in July 2023. His father is Wieboud 511. And his dam, a model sportmare Fleur uit Alle Kloosterveen, sired by Maaien 440. The grandmother of Wietse is Lisanne van Skanswieke. She's a star mare by Tjalke 397. And then there's a star preferent mare by Anton 343. So Wietse descends from mare line 28. He has a kinship of 17.2%. His height at Widders is 1.61. And his breeder owner is the Weidenaar family in Buitenpost. Met 264 ziet u binnenkomen Yosemite Aften Mora. Yosemite is geboren in april 2023. Hij is een zoon van Alke 468. Zijn moeder is Elbrich van de Irenehoeve. En dat is een kroon dubbel A-merrie van IJzen 489. Grootmoeder is Gerbrich van Tekensiel. En Gerbrich is een sterpreferente merrie van Andries 415. En de derde merrie in de lijn is sterpreferente prestatie Yildau van Tekensiel. En dat is een dochter van Onne 376.
Yosemite komt uit de merrielijn 122. Hij heeft een verwantschap van 16,85% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Afton Mora Friesians in Jonstorp in Zweden. You see number 264, Yosemite of Afton Mora, born in April 2023, is Yosemite son of Alke 468. His dam is Elbrecht van de Irenehoeve, a Crown AA mare by Eise 489, followed by a star preferent mare of Andries 415. And the third dam in line is Yildau van Tekesiel, star preferent prestatiemare by Onne 376. Yosemite is mare line 122. His kinship is 16.85% and his height width is 1.66. Yosemite is bred in Sweden and owned by Afton Mora Friesians in Jonstorp, Sweden. Nummer 265, Isbrand van de Spokendam. Isbrand is geboren in maart 2023. Hij is een zoon van Beent 517. De moeder van Isbrand is Brecht van de Spokendam, een ster-aanmerrie van Johannes 484. En de grootmoeder is een kroonsport-preferente merrie van Beert, gevolgd door Zeelek van Sineda, een ster-preferente dochter van Oege 267. Isbrand komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en een stokmaat van 1,65 meter. De fokker is U. Tjeerdsma in Harkema en de eigenaar is de familie Ager-Okkema in Ziegerswoude. With number 265, Isbrand van de Spokendam, born in March 2023, sired by Beent 517, and his dam is Brecht van de Spokendam, a star A mare by Johannes 484, followed by a Crown Sport Preferred mare by Beert, and then Zeelek van Sineda, a star Preferred mare by Oege 267. Isbrand is from Mareline 25. He's a kinship of 18.35%, and his height width is 1.65. Isbrand is bred by U. Tjeerdsma in Harkema and owned by the
Family Age Okkema in Siegerswoude. Met nummer 266, Intse VDM, geboren april 2023. Zoon van Boet 516. En zijn moeder is Femke N, een stermerrie van Andries 415. Gevolgd door Simke van de Homar, stermerrie van Beert. En dan een sterpreferente prestatiemerrie van Challing 235. Intse komt uit merrielijn 28. Heeft een verwantschap van 18,06% en een stokmaat van 1,64 meter. Intse is gefokt en in eigendom bij de familie Van der Meulen in Siegerswoude. Number 266 is Intse VDM, born in April 2023. Sired by Boet 516 as his dam is a star mare from Andries, followed by a star mare from Beert, and the third dam in line is a star preferente prestatiemare by Challing 235. Intse has a kinship of 18,06% and his height at Withers is 1.64. Intse's breeder owner is the Van der Meulen family in Siegerswoude.
Het nummer 267, Ide W., geboren april 2023 en een zoon van Berend 517. Ides moeder is Doutsen Marijke H., een stermerrie van Harmen 424, gevolgd door een stermerrie van Feitse 293. En de derde merrie in zijn lijn is Gemma H., een stermerrie van Jurjen 303. Ide komt uit de merrielijn 47. Hij heeft een verwantschap van 17,95% en een stokmaat van 1,67 meter. Ide is gefokt en in eigendom van I. Wiegersma in Damwoord. Number 267 is Ide W. Ide is born in April 2023. He is sired by Berend 517. And his dam is a star mare by Harmen, followed by a star mare from Feitse 293 and then a star mare from Jurjen 303. He is from mare line 47. He has a kinship of 17.95% and his height with us is 1.67. Ide is bred and owned by I. Wiegersma in Damwoord. U ziet binnenkomen nummer 268, Inte van den Meulenpad. Inte is geboren in april 2023 en is een zoon van Alger 522. De moeder van Inte is Berber van den Meulenpad. Zij is een stermerrie van Alke 468, gevolgd door een stermerrie van Gjalt 426. En de derde merrie in deze lijn is een stermerrie van Wiert 409. Inte heeft een verwantschap van 17,05% en hij komt uit merrielijn 65.
Zijn stokmaat is vanmorgen gemeten op 1,66 meter. En Inte is gefokt door Jo Jansen uit Vogelwaarde en in eigendom van 9 pk in Rohel. With number 268, you see Inte van den Meulenpad. Inte is born in April 2023 and sired by Alge 522. His dam is a Berber van den Meulenpad, a star mare from Alke 468, followed by a star mare with Gjalt 426 and a star daughter by Wiert 409. Inte descends from mareline 65. He has a kinship of 17.05% and his height with us is 1.66. Inte is bred by Jo Jansen in Vogelwaarde and his owners are 9 pk in Rohel. Met 269 ziet u binnenkomen Ivo T. van Sessing. Geboren maart 2023 is Ivo een zoon van Faust 523. Zijn moeder is Tetske T. van Sessing, sterpreferente dochter van Epke 474. Gevolgd door een stermerrie van Mijnse 439. En de derde merrie in rij is Elbrich van het Oudloop. Sterpreferent AAA-dochter van Monte 378. Dus Ivo komt uit merrielijn 129. Hij heeft een verwantschap van 18,14% en is een stokmaat van 1,65 meter. Ivo is gefokt door de familie Tank en in eigendom van DG Heuker in Zevenhuizen. With number 269, you see Ivo T. van Sessing, born March 2023, sired by a Faust 523,
followed by a star preferent Dam of Epke 474, star mare of Mainze 439, and the third mare is a star preferent Triple A mare by Monte 378. So Evo descends from mare line 129. He has a kinship of 18.14%. His height at Widders is 1.65. Evo is bred by the Tank family in Vragender and owned by DG Heuker in Zevenhuizen. U ziet met nummer 270 de laatste hengst binnengekomen in deze groep. En dat is Wilman van de Buremer Green. Wilman is geboren juni 2023. Hij is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Vetje van het Skar, een dochter van Alwin 469. De tweede merrie in de lijn is een ster dubbel A-merrie van Beert 411... gevolgd door een stermerrie van Liekele 364. Wilman komt uit de merrielijn 102. Hij heeft een verwantschap van 18,66% en hij heeft een stokmaat van 1,67 meter. Wilman is gefokt en een eigendom van A.C. Spoelstra, Buren, Ameland. With number 270 we have the last stallion from this group, and that's Wilman van de Buremer Green. Wilman is born in June 2023 and sired by Herre 524. His dam is Vetje van het Skar. She's a daughter by Alwin 469, followed by a star double A mare from Beert and a star mare from Liekele 364. Wilman descends from mare line 102. He has a kinship of 18.66%. His height at Widders is 1.67. And he is bred and owned by A.C. Spolstra, Buren, Ameland.
En dan gaan we, dames en heren, voor de uitslag van groep 35. ...263 wordt ster en gaat mee naar de tweede bezichtiging. ...264 een hengst met voldoende rasuitstraling... ...die iets jeugdiger in de opdruk mag zijn, ook iets opwaartser gebouwd mag zijn... Wel een lange hals, maar niet zware hals. De hengst zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. Is ook iets week gekoot. Wel met hele royale hoeven. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf laat de hengst voldoende buiging in het achterbeen zien. Zou iets krachtiger door mogen treden. En de galop is voldoende ruim gesprongen met voldoende lichaamsgebruik. Hengst wordt niet ster verklaard en gaat ook niet door naar de tweede bezichtiging. ...265 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...266 een hengst met voldoende... rasuitstraling, ook een voldoende jeugdige opdruk, is iets naar voren gebouwd. Iets strak in de bovenlijn, wel met voldoende lang kruis. Wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk is fijn en hard, is iets Frans gesteld in het achterbeen. In de stap is hij kort en iets gehaast, mist ook iets de takt. De draf is... Iets op de voorhand, zou daarbij ook iets meer balans en iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. In de galop zien we een vrij gehaaste galop met een hoog tempo die iets meer sprong moet hebben. Ook voor deze hengst geen ster en geen doorverwijzing. ...267 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. 268, ster en door naar de tweede bezichtiging. ...269, een hengst met veel rasuitstraling, ook evenredig gebouwd... ...met een mooi front, lichte hoofd-halsaansluiting. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit mogen hebben... In de stap zien we een korte stap die ook de regelmaat iets mist. Is wel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf is hij ook iets kort en mist daarin het krachtige en gedragen achterbeen. In de galop blijft hij toch vrij neerwaarts en zou iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Deze hengst wordt vandaag geen ster en gaat niet mee naar de tweede bezichtiging. 270, een hele royale langgelijnde hengst met een lichte hoofd-halsaansluiting. Is iets horizontaal in de hals. Is wel een hengst met een correcte schouderligging, ook correcte bovenlijn met een lang kruis, iets hellend. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. In de stap is hij voldoende ruim, maar zou iets actiever en iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. In de draf heeft hij voldoende techniek in het achterbeen, maar mist daarbij iets het krachtige achterbeen. Zou ook het voorbeen iets ruimer mogen uitleggen. In de galop is met voldoende sprong, maar mist daarin iets lichaamsgebruik. Hengst wordt geen ster verklaard en gaat ook niet door naar de tweede bezichtiging. Dankjewel Corrie, dankjewel HKC voor de uitslag van deze groep 35. En dat betekent dat we er weer 4 kunnen bijschrijven als nieuwe sterhengsten. En ook voor deelname aan de tweede bezichtiging volgend jaar op 15 en 16 januari in Leeuwarden. En dat zijn de nummers 263 Wietsewee, nummer 265 Isbran van de Spokendam, nummer 267
Ide W. En nummer 268 Inte van den Meulenpad. En dat betekent dat we vanmorgen alweer 11 hengsten aan het selecte gezelschap hebben kunnen toevoegen voor de hengstenkeuring 2026. Wij gaan door, dames en heren, met de laatste groep in de kooi voor deze ochtend. En dat is groep 36. And ladies and gentlemen, the results of Group 35. 4 stallions became a star and have an invitation for the second viewing. 263, 265, 267 and 268. Met nummer 271 komt binnen Waling van de Mersken. Waling is geboren in januari 2023. Hij is een zoon van Wieboud 511. En zijn moeder is Priscilla af Sorte Mozekaart. Een ster triple A-merrie van Tjalke 397. En zij heeft die triple A verdiend aan een prachtige IBOP met 85,5 punten. Grootmoeder is de model triple A merrie Echoes of Love TCB. En zij is een dochter van Oget 445. En Echoes heeft ook een triple A status dankzij 86,5 punten in haar ABFP. De derde merrie op rij is een ster dubbel A merrie van Beert 411. Waling komt dus uit de merriestam 49, heeft een verwantschap van 17,32% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en een eigendom bij de familie Age Okkema in Ziegerswoude. With number 271, you see Waling van de Mersken. Waling is born in April 2023. He is sired by Wieboud 511. And his dam is Priscilla of Sorte Mozekaart. She's a star, a triple A mare by Tjalke 397. And she's deserved the triple A thanks to a beautiful IBOP with 85.5 points. His grandmother is Echoes of Love TCB, a model and also triple A mare by Olgert 445. The third dam in line is a star double A mare from Beert. So Waling descends from mare line 49. He has a kinship of 17.32% and his height at Widders is 1.62. Waling is bred and owned by the family Age Okkema in Ziegerswoude.
In de baan nummer 272, Inte ADV. Inte is geboren maart 2023. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder is Adina G. Stermerrie van Deutschen 420. Grootmoeder is Stermerrie van Sape, gevolgd door een Stermerrie van Oldman 317. Inte komt uit de merrielijn 65. Hij heeft een verwantschap van 17,59% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door Amarens de Vries uit Terband en in eigendom van stal Chardon en Hans-Jürgen Niemeyer uit Bremen. With number 272, you see Inte ADV, born in March 2023. Inte is a son of Jurre 495, and his dam is Adina G. a star mare by Deutschen, followed by a star mare of Sape, and the third dam in line is a star mare from Oldman 317. Inte descends from mare line 65. He has a kinship of 17.59%. His height at Willis is 1.61. And he is bred by Amarens de Vries in Terband and owned by Stal Chardon and Hans-Jürgen Niemeyer from Bremen. U ziet met nummer 273. Klopt dat wel? Wieberen van de Wiedkeest, DAW. Wieberen is geboren in april 2023 en hij is een zoon van Wander 512. Zijn moeder is Hieke DMV, Ster AA-merrie van Marcus 491, gevolgd door een dochter van Sipke 450 en dan volgt Renske U, model sport preferent prestatie A, dochter van Beert 411.
Wieberen komt uit de merrielijn 115. Hij heeft een verwantschap van 17,7% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Wieberen is gefokt bij D.A. Wijbinga in Oudwoude. En hij is in eigendom van Sjoerd Ruiter in Nijbeets in combinatie met Rut Chic uit Ely, Groot-Brittannië. With number 273, you see Wieberen van Wie Geest. Wieberen is born in April 2023. He is sired by Waande 512. And Hieke DMV is his mother, and she's a star AA mare by Marcus 491. His grandmother is a daughter of Sipke 450, followed by Renske U, model sport preferent prestatie A mare by Beert 411. So Wieberen descends from mare line 115. He has a kinship of 17.7%, and his height at Widders is 1.65. Wieberen is bred bij D.A. Wijbinga in Oudwoude en owned bij Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en Rut Chic in Ely, England. Nummer 274 is afwezig. En dat betekent dat we doorgaan met nummer 275. Woender van de Lege Geern. Woender is geboren in maart 2023. En zijn vader is Beent 517. En zijn moeder is Tjerkje van de Lege Geern. Een ster-sport preferente AAA-merrie van Tjerk 328. En die AAA die heeft zijn moeder verdiend aan 82,7 punten in haar IBOP. Grootmoeder is Wiep van de Sjongediek, ster preferent prestatie en een dochter van Igram 240. En dan volgt de stammoeder uit dit lijntje Doet, ster preferente dochter van Lammer 260. Woender komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,08%. En een hoogtemaat van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Fopma in Gouw en Jirensum. Number 274 is absent, so we continue with 275. Woender van de Lege Geern. Woender is born in March 2023. He is sired by Beent 517.
Het is dam is het Tjerkje van de Legergeen en she is a Star Sport Preferent Triple A mare by Tjerk 328. And his dam got her a Triple A predicate thanks to 82.7 points in her IBOB. The Grand Dam of Woender is Wiep van de Schorendijk. She's a Star Preferent Prestatiemare, followed by a Star Preferent mare by Lammert 260. Woender comes descends from mare line 50. He has a kinship of 18.08% and his height at Widders is 1.64. Woender is bred and owned by the Vopma family in Gouw en Jerensum. U ziet met nummer 276 Wisse B binnenkomen. Wisse is geboren in april 2023. En Wisse is een zoon van Beend 517. Zijn moeder is Elske van de Wee, een stermerrie van Mijnse 439. Gevolgd door een stermerrie van Vetsen en dan een sterpreferente merrie van Jacob. Wisse komt uit de merrielijn 150. Hij heeft een verwantschap van 17,78% en een stokmaat van 1,62 meter. Wisse is gefokt door de familie Boonstra in Ureterp en in eigendom van de familie Heuker in 1. With number 276 you see Wisse B. Born in April 2023, he is a son of Beend 517, and his dam is Elske van de Wee. She's a star mare by Mainze 439. His grandmother is a star mare from Vetsen, followed by a star preferred mare of Jacob 302. So Wisse descends from mare line 150. He has a kinship of 17.78%, and his height at Widders is 1.62. Wisse B is bred by the Boonstra family in Ureterp and owned by the Heuken family in 1.
Ja, en met nummer 276 hebben wij ook de laatste hengst uit deze groep gezien. Want de nummer 278 die gaat naar de nakeuring. Dus de hengsten uit deze groep worden uitgenodigd om de baan weer te betreden. Om zo de uitslag van onze HKC te vernemen. Een klein groepje, dames en heren, 5 hengsten. En zij gaan nu horen wat het resultaat is van hun presentatie. Het woord is aan Corrie Terpstra. Nummer 271, een hengst die voldoende rasuitstraling heeft, iets naar voren gebouwd is, wel voldoende voorbeenlengte. Een hengst die ook iets sterker in de bovenlijn mag zijn met voldoende kruislengte. Hengst beschikt over fijn en droog beenwerk. In de stap is hij voldoende taktmatig, ook voldoende ruim. Er zou iets meer buiging in de sprong mogen tonen. In de draf zien we een draf die toch iets kort is, die iets meer gedragenheid ook mag laten zien. Hengst beschikt over een correcte galop. Hengst gaat niet mee naar de tweede bezichtiging en wordt ook geen ster. (272) een voldoende jeugdige en langgelijnde hengst die iets horizontaal in de hals is, een correcte schouderligging heeft, ook correct in de bovenlijn is. Hengst met een hele veel lengte in het kruis. Het beenwerk is droog en verder correct gesteld. In de stap zien we een stap die iets gehaast is, die iets ruimer mag doorstappen, ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. In de draf zien we ditzelfde eigenlijk iets terug. Een draf die iets meer ruimte mag maken, ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien, ook iets meer moet schakelen in de draf. In de galop zien we een galop met een voldoende ruime sprong, maar hier missen we ook het lichaamsgebruik.
Nummer 272 wordt ook geen ster verklaard en gaat niet mee naar de tweede bezichtiging. ...273 wordt ster verklaard en gaat mee naar de tweede bezichtiging. ...275, een hengst die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn... ...iets neerwaarts gebouwd is met... en iets voorbeenlengte mist. Wel een hengst met een mooi front, ook een goede schouderligging... correct in de bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. En het beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven, is iets kort gekoot. In de stap zien we een stap die meer regelmaat moet laten zien, ook meer moet doortreden in het achterbeen. In de draf blijft deze hengst toch iets neerwaarts en zou ook iets meer gedragenheid mogen laten zien. De galop is met voldoende ruime sprong gesprongen. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing. ...276 wordt ster verklaard en gaat door naar de tweede bezichtiging. En dat betekent uit groep 36 2 nieuwe sterhengsten. En dezelfde hengsten die gaan ook door naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden. Dat is met nummer 273 Wiebren van Wiekaast, DAW. En met nummer 276 Wissebe, ster en ook door naar Leeuwarden. En daarmee hebben we het ochtendprogramma afgesloten, dames en heren. Wij gaan rond de klok van 1 uur weer verder. We moeten toch wachten tot de andere trainingsstallen met de paarden die hier zijn. Dus om 1 uur gaan we verder met het straatje en de groepen 37 tot en met 40. And ladies and gentlemen, that was group 36. And we have two more stallions who go to the second viewing. And that's the number 273 and 276. We'll go and have on the lunch break, and we'll be back with you at about 1 o'clock when the new training stables arrive with their stallions. So within an hour, we'll be back with you. See you later.
Goedemiddag dames en heren, welkom bij het middagprogramma van deze vrijdag 5 december, de eerste bezichtiging. We gaan weer eerst een flink aantal paarden laten zien op het straatje, waarna we later op de middag ze presenteren in de kooi. U ziet nummer 279. En dat is Why Not. Een hengst geboren juli 2023. Het is een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Noor van Visser. En Noor is een stermerrie van Maurus 441. Why Not komt uit de merriestam 36. Hij heeft een verwantschap van 17,92%. En hij is gefokt door K. Nielsen uit Suns. En de eigenaren zijn de familie Tank uit Vragender. Zijn stokmaat is nog niet binnen, maar die houdt u even van me te goed. Die zal ik u straks doorgeven. Hello, welcome in this second part of our first viewing on Friday, December the 5th. We start on the street again, of course, with number 279. And his name is Why Not. He's a son of Boet 516 and his dam is Noor van Visser, a star mare by Maurus 441. Why Not descends from mare line 36. He has a kinship of 17.92%. He's bred by K. Nielsen in Suns and owned by the family Tank in Vragender. En in de baan ziet u inmiddels nummer 280. Terwijl ik u nog even vermeld dat de hengst 279 een stokmaat had van 1,65 meter. In 280 is Tjurre van de Wikkersliede, geboren maart 2022. Een zoon van Gjalt 426. En zijn moeder is Ulkje van het Oud-Loop, een ster A-merrie van Alke 468. Tjurre komt uit de merrielijn 115 en hij heeft een verwantschap van 16,19%. Stokmaat van 1,67 meter en hij is gefokt en in eigendom bij Stefanie Dietrich uit Meinershagen. You see number 280, Tjurre van de Wikkersliede. Born in March 2022, so he's a year older than the most stallions you see. He's the son of Gjalt 426 and his dam is Ulkje van het Oud-Loop. She's a star A-mare
by Alke 468. Jure descends from mare line 115. He has a kinship of 16.19%. His height at Widders is 1.67. Jure is bred and owned by Stefanie Dietrich in Meinershagen. Hengstnummer 281 heeft zich afgemeld. Dat betekent dat we doorgaan met nummer 282. En dat is Inze van Klein-Weulink. Inze is geboren in februari 2023. Hij is een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Gucci M. Model AAA Merrie van Alwin 469. Inze komt uit de Merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 18,17%. En heeft een stokmaat van 1,65 meter. Inze is gefokt bij H. Blom in Weijen en in eigendom van Tieme Visser in Lunteren. Number 281 is absent, so you see number 282. Inze van Klein-Weulink. Inze is born in February 2023 and sired by Boet 516. His dam is Gucci M. She's a model AAA mare by Alwin 469. Inze descends from mareline 50. He has a kinship of 18.17% and his height at Widders is 1.65. Inze is bred by H. Blom in Weijen en owned by T. Visser in Lunteren.
Op het straatje ziet u nummer 283. En dat is Inzo T. van Sessing. Geboren juni 2023 is Inzo een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Marit van de Zuiderleene, model AA-merrie van Torben 466. Inzo komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,94% en een stokmaat van 1,68 meter. Inzo is gefokt en in eigendom van de familie Tank in Vragende. And the next stallion is number 283, Inzo T. van Sessing. Born in June 2023, is Inzo a son of Boet 516. His dam is Marit van de Zuiderleene and she's a model AA mare by Torben 466. So Inzo descends from mareline 25. He has a kinship of 17.94% and his height with us is 1.68. Inzo is bred and owned by the Tank family in Vragende. Met nummer 284, Sylvester van Zomerstaten. Geboren februari 2023. Sylvester is een zoon van Gosse 526. Zijn moeder is Zilverschoon van Zomerstaten, een ster sport AA-merrie van Hessel 480. Sylvester komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,43% en een stokmaat van 1,66 meter. Sylvester is gefokt en in eigendom van Zomerstaten BV in Mijns-Herenland. Number 284, Sylvester van Zomerstaten. Born on February 2023. Is sired by Gosse 526. And his dam is Zilverschoon van Zomerstaten, a star sport AA mare by Hessel 480. The breeder owner of Sylvester is Zomerstaten BV Mijns-Herenland.
De volgende hengst op het straatje is nummer 285. Juri van de Wiegerie. Juri is geboren februari 2023. Hij is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Rikst van de Wiegerie. Een ster-sport dubbel A-merrie van Torben 466. Juri komt uit de merrielijn 115. Hij heeft een verwantschap van 18,38% en een stokmaat van 1,64 meter. Juri is gefokt door de familie van de Veer Flapper uit de Tienje en in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. Number 285 is Juri van de Wiegerie, born on February 2023. Juri is a son of Gosse 526. And his dam is Rix van de Wiegerie, a star sport double A mare by Torben 466. Juri descends from mareline 115. And he has a kinship of 18.38%. His height at Withers is 1.64. The breeder of Juri is the Veer Flapper family in de Tienje and is owned by Jelle Kleinstra in Groningen. U ziet met nummer 286 Wiebren van de Polen. Geboren in februari 2023. Zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Gerlinde van de Polen. Een stermerrie van Hessel 480. Wiebren komt uit de merrielijn 121. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Wiebren is gefokt door de familie Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag en in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. Number 286 is Wiebren van de Polen, born in February 2023. Wiebren is sired by Gosse 526 and his dam is Gerlinde van de Polen. She's a star mare by Hessel 480. So Wiebren comes from mareline 121. He has a kinship of 18.2% and his height at Withers is 1.62. Wiebren's breeder is de Annema Hoekstra family in Hoornse Zwaag and his owner is Jelle Kleinstra in Groningen.
En u ziet inmiddels voor u nummer 296, Woeste van Bijntemahoes. Geboren maart 2023 is Woeste een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Hilde van Bijntemahoes. En dat is een stermerrie van Johannes 484. Woeste komt uit de merrielijn 13. Hij heeft een verwantschap van 18,61% en een stokmaat van 1,63 meter. Woeste is gefokt door J. de Boer uit Sibrandahoes en in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. You see number 296, Woeste van Bijntemahoes. Woeste is born in March 2023, son of Faust 523. And his dam is Hilde van Bijntemahoes, a star mare from Johannes 484. Woeste descends from merline 13. He has a kinship of 18.61% and his height at withers is 1.63. Woeste is bred bij J. de Boer in Sibrandahoes en owned bij Jelle Kleinstra in Groningen. Met nummer 297 ziet u Jouke van Schaver. En Jouke is geboren mei 2023. Zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Renske Sieuwe, een sterpreferente merrie van Lolke 371. Jouke komt uit de merrielijn 11. Hij heeft een verwantschap van 18,25% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Jouke is gefokt en in eigendom bij Janneke Schäfer in Zwolle. You see number 297, that's Jouke van Schäfer, born in May 2023, sired by Hilbrand 525, and his dam is Renske Sieuwe, star preferent by Lolke 371. Jouke is from merline 11. He has a kinship of 18.25% and his height at withers is 1.63. Jouke is bred and owned by Janneke Schäfer in Zwolle.
U ziet met 298 Wiebald van Horp, geboren mei 2023. En zijn vader is Hilbrand 525. En zijn moeder Geitske van Horp, een stermerrie van Gerben 479. Wiebald komt uit Merrielijn 70, heeft een verwantschap van 18,15% en een stokmaat van 1,69 meter. Wiebald is gefokt door de familie Mensing uit Zwelo en in eigendom van SD Stables en H&F van Rossum uit Maren-Kessel. Number 298 is Wiebald van Horp, born in May 2023. Wiebald sired by Hilbrand 525 and his dam is Geitske van Horp and she's a star mare by Gerbert 479. Wiebald descends from Merlijn 70. He has a kinship of 18.15% and his height with us is 1.69. Wiebald is bred by the Mensing family in Zwelo and owned by SD Stables and H&F van Rossum in Maren-Kessel. U ziet met nummer 299 Zorro O, geboren in mei 2023. Zorro is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Yveske, een kroon dubbel A-merrie van Beert 411. Zorro komt uit Merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 18,47% en een stokmaat van 1,65 meter. Zo is gefokt en in eigendom bij C.J. van Orselen Nielson in Hellevoetsluis. With number 299, you see Zorro O. Zorro is a son of Hilbrand 525 and his dam is a
Yveske, a Crown Double A mare by Beard. Zorro descends from mare line 43. He has a kinship of 18.47% and his height at Widders is 1.65. Zorro O is bred and owned by C.J. van Orselen Nielsen in Hellevoetsluis. Met nummer 301 ziet u op het straatje Wopke van het Holven. Wopke is geboren in maart 2023. De zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Jikke van de Shamrock. Een ster dubbel A-merrie van Tide 501. Wopke is afkomstig uit merrielijn 13. Hij heeft een verwantschap van 18,84%. En een stokmaat van 1,60 meter. Hij is gefokt door Roel Delbroek in Oudsbergen en in eigendom van de familie Dijkstra in Woltersum. With number 301, you see Wopke van het Holven, born in March 2023. Sired by Johannes 484 and his dame is Jikke van de Shamrock, a star double A mare by Tide 501. Wopke descends from mare line 13. He has a kinship of 18.84%. His height at Widders is 1.60. And his breeder is Roel Delbroek in Oudsbergen and his owners is the Dijkstra family in Woltersum.
Met nummer 302 ziet u Ike van de Groene Steeg, geboren juni 2023. En Ike is een afstamming van Auwert 514. Zijn moeder is Mijke van de Groene Steeg, een stermerrie van Harmen 424. Ike komt uit de merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,8% en een hoogtemaat van 1,61 meter. Ike is gefokt door de familie Bulthuis van Tevelen uit Wamel en in eigendom van de familie Volmer in Lunteren. You see number 302, Ike van de Groene Steeg. Ike is born June 2023, sired by Auwert 514. His dam is Maaike van de Groene Steeg and she's a star mare by Harman 424. So Ike descends from mare line 50. He has a kinship of 17.8% and his height at withers is 1.61. Ike's breeder is the Bulthuis van Tevelen family in Wamel and his owners are the Volmer family in Lunteren. Met nummer 303 op het straatje Xander van Schäfer. Xander is geboren mei 2023. Hij is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Izzy van de Smit, een stermerrie van 448. Xander komt uit merrielijn 57. Heeft een verwantschap van 18,06%. En een stokmaat van 1,65 meter. Xander is gefokt en in eigendom van Janneke Schäfer uit Zwolle. Number 303, Xander van Schäfer. Xander is born in May 2023 and a son of Hilbrand 525. Xander's mother is Izzy van de Smit and she's a star mare by Pier 448. Xander has a kinship of 18.06% and he descends from mare line 57. His height at withers is 1.65. Xander is bred and owned by Janneke Schäfer in Zwolle.
En daar is nummer 304, Watse van Horp. Watse is geboren in mei 2023. Hij is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Tjerda van Horp. En zij is een kroon AA merrie van Epke 474. Watse komt uit de merrielijn 70. En heeft een verwantschap van 18,39%. Watse is gefokt door de familie Mensing in Zwelo en in eigendom van SD Stables in Mierlo en stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. With number 304 you see Watse van Horp. Watse is born in May 2023. Is sired by Herre 524. And his dam is Tjerda van Horp and she's a crown AA mare by Epke 474. Watse descends from mareline 70 and he has a kinship of 18.39%. Watse's height at Withers is 1.65. He is bred by the Mensing family in Zwelo and owned by SD Stables in Mierlo en stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. Met het nummer 305 ziet u Waldo van de Friese Peel. Waldo is geboren mei 2023. En ook Waldo is een zoon van Hilbrand 525. Zijn moeder is Tetske van de B, een stermerrie van Beert. Waldo komt uit de merriestam 103. En hij heeft een verwantschap van 18,61%. Zijn stokmaat is vanmorgen opgemeten op 1,66 meter. Waldo is gefokt door W. van den Berg uit Westerbeek en in eigendom van de gebroeders van Manen in Ede. Number 305 is Waldo van de Friese Peel. Waldo is born in May 2023. He's sired by Hilbrand 525. And his dam is Tetske van de B. She's a star mare by Beard 411. Waldo descends from mareline 103. And he has a kinship of 18.61%. His height at Withers is 1.66. He is bred by W. van den Berg in Westerbeek. And his owners are the brothers van Manen in Ede.
Opgesteld op het straatje voor onze HKST staat Wilbert K. met nummer 306. Wilbert is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Hanna Fleur K., een stermerrie van Bente 412. Wilbert komt uit de Merrylijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,21% en een stokmaat van 1,60 meter. Wilbert is gefokt door HJM Korten in Weert en in eigendom van stoeterij Galpen in Berkel en Roderijs. This is number 306, Wilbert K. Wilbert is born in May 2023 and he is sired by Auwert 514. His dam is Hanna Fleur K. She's a star mare by Bente 412. And he descends from Mareline 110. His kinship is 18.21%. The height at withers of Wilbert is 1.60. The breeder is HJM Korten in Weert. And his owner is stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. Met 307 ziet u Wiep van stal Bouwerschap. Wiep is geboren juni 2023. Hij is een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Pippa C. Kroonsport AA Merrie van Norbert 444. Wiep komt uit Merrylijn 15. Heeft een verwantschap van 18,25%. En een stokmaat van 1,61 meter. Wiep is gefokt en in eigendom van de familie Dijkstra uit Woltersum. You see number 307, and that's Wiep van stal Bouwerschap. Wiep is born in June 2023, and he's sired by a Fouke 520. His dam is Pippa C. She's a Crown Sport AA mare by Norbert 444. Wiep descends from Mareline 15. He has a kinship of 18.25% and his height at withers is 1.61. Wiep is bred and owned by the Dijkstra family in Woltersum.
Met nummer 308, Jannes van de Wickersliede. Jannes is geboren mei 2023. Zijn vader is Gjalt 426. En zijn moeder Janneke van de Wickersliede. Een ster dubbel aanmerrie van Menne 496. En Jannes komt uit de merriestam 102. Hij heeft een verwantschap van 17,08%. En zijn hoogtemaat is 1,66 meter. Jannes is gefokt en in eigendom van Stefanie Dietrich uit Meinershagen. You see number 308. That's Jannes van de Wickersliede. Jannes is born in May 2023. Is sired by Gjalt 426. And his dam is Janneke van de Wickersliede, a star double A mare by Menne 496. So Jannes descends from mare line 102. He has a kinship of 17.08%. And his height at Widders is 1.66. Jannes is bred and owned by Stefanie Dietrich in Meinershagen. En u ziet inmiddels de laatste hengst van vandaag op het straatje. Straks gaan we natuurlijk weer verder in de kooi. Maar dit is de laatste die zich laat zien hier voor de HKC op de straat. En dat is de hengst met nummer 309. En dat is Isbram. Geboren juni 2023. Een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Doutsen L, een stermerrie van Alwin 469. Isbran komt uit merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,62%. Isbran is gefokt door J.O.H. van der Linden uit Brakel en in eigendom van stoeterij Galper, Berkel en Roderijs. And with number 309, we have the last stallion of today on the street. Of course, we continue in the cage later on, but this is the last one of this Friday on the street. It's number 309, and his name is Isbran. Born in June 2023. He has sired by Auwert 514, and his dam is Doutsen L. She's a star mare by Alwin 469. So Isbran descends from mareline 15. He has a kinship of 18.62%. And his height at Widders is 1.65. Isbran is bred by Johan van der Linden in Brakel. And his owners are stoeterij Galper, Berkel en Roderijs.
En dat waren ze, dames en heren, de hengsten van vandaag op het straatje. De nummers 279 tot en met 309. We gaan een kwartiertje pauzeren. En we zijn om 2:15 weer bij u terug. Om 2:15 voor het vervolg van deze groepen in de kooien. And with 309, this was the last stallion on the street. We're going to have a short coffee break until 2:45. And then we'll be back for the presentation of the stallions in the cage. So see you later.
79. Goedemiddag dames en heren, welkom bij het laatste stuk van deze vrijdag 5 december. We gaan met de laatste groepen hengsten de kooi in. En ik kan u verklappen dat we inmiddels tot een score zijn gekomen van 108 hengsten die aangewezen zijn voor de tweede bezichtiging in Leeuwarden. En vandaag alleen al hebben we er 13 en daar gaan er ongetwijfeld nog een paar bij komen na de presentatie in de kooi. En u weet het, de speciale aandacht gaat toch wel deze dagen, zowel vandaag als morgen, uit naar de hengsten die hun eerste lichting Nieuwe Zone gaan laten zien. Dat zijn de Martsen 521, Alger 522, Faust 523, Herre 524, Hilbrand 525 en Gosse 526. En wij openen deze presentatie in de kooi met nummer 279. En dat is hengst Why Not. En Why Not is geboren juli 2023. Hij is een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Noor van Vissen. En Noor is de stermerrie van Bouwers 441. Grootmoeder stermerrie van Thieme 398. Dan komt de Klaske model AA, dochter van Heinze 534. En dan komt Quincy H, de kroonjuweel. En Why komt uit de Merrylijn 36. Heeft een verwantschap van 17,92% en een hoogte van 1,65 meter. Why is gefokt door K. Nielsen uit Suns. En de eigenaar zijn de familie Tank in Vragender. Welcome, ladies and gentlemen, for this last part of the Friday for the presentations from the stallions in the cage. We start with number 279. Why Not? His birth date is July 2023. He's a son of Boet 516. His dam is Noor van Visser, starmare by Maurus 441. And his grandmother is a starmare by Thieme 398. And followed by a model AA mare Klaske. And she is a daughter of Heinze 354. Why Not is from Mareline 36. Has a kinship of 17.92%. Why Not is height at Widders is 1.65. Bred by K. Nielsen in Soens and owned by the Tank family in Vragendo.
En aan u gepresenteerd wordt momenteel nummer 280. En dat is Tjurre van de Wickerslieden. Tjurre is geboren in maart 2022. Hij is dus al 3 jaar oud en wordt volgend jaar 4. En Tjurre is een zoon van Gjalt 426. En zijn moeder is Ulkje van het Oudloop, een ster-A-merrie van Alke 468. Gevolgd door een ster-preferente merrie van Deutschen 420. En dan volgt een ster-preferente merrie van Bonne 341. Tjurre komt uit de merrielijn 115. Heeft een verwantschap wat behoorlijk laag is met 16,19%. Hoogte maat is 1,67 meter. En Tjurre is gefokt en in eigendom bij Stefanie Dietrich in Meinershagen. With number 280, you see Tjurre van de Wickerslieden, born in March 2022. Tjurre is sired by Gjalt 426 and his dam is a star A-mare of Alke 468. His grandmother is a star preferent daughter of Deutschen 420. And the third dam in line is also star preferent daughter by Bonne 341. Tjurre descends from Merlijn 115. He has a kinship of 16.19%. So therefore he's one of the lowest in kinship we have in this first viewing. His height at width is 1.67 and his breeder owner is Stefanie Dietrich in Meinershagen. U ziet in de kooi nummer 282 Inze van Klein-Beulink. Inze is geboren februari 2023. Hij is een zoon van Boet 516. En zijn moeder is Gucci M, een model AAA merrie van Alwind 469. En zijn moeder heeft die AAA-notering gehaald door een IBOP met 83 punten.
Grootmoeder is Escada M. Een kroonsport dubbel A-merrie van Deutschen 420. Gevolgd door Quincy van de Ketting. Sterpreferent prestatiedochter van Teunis 332. Inze komt uit merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 18,17%. En hij heeft een hoogtemaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door de familie Blom uit Weijen. En zijn eigenaar is Tieme Visser in Lunteren. With number 282, you see Inze van Kleinweulink. Inze is sired by Boot 516. This dam is a model AAA mare Gucci M. And she got 83 points in her IBOB. Sired by Alwin 469. Followed by a Crown Sport AA mare Deutschen 420. And the third dam in line is Quincy van de Ketting, Star Preferent Prestatie mare of Teunis 332. Inze is from mareline 50. He has a kinship of 18.17%. His height at Withers is 1.65. Bred by the Blom family in Weijen and owned by Tieme Visser in Lunteren. Met nummer 283 ziet u binnenkomen Inzo T. van Sessing. Inzo is geboren juni 2023. En is een zoon van Boet 516. Zijn moeder is Marit van de Suderlene, model AA Merrie van Torben 466. En een halfzus van KFPS stamboekhengst Jurre 495. De grootmoeder van Inzo is sterpreferent prestatiemerrie van de Jasper 366. En de derde merrie in deze lijn is een stermerrie van Teunis 332. Inzo komt van merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 17,94%. Een schofthoogte van 1,68 meter. En hij is gefokt en in eigendom bij de familie Tank in Vragender. With number 283, you see Inzo T. van Sessing. He is born in June 2023, sired by Boet 516, and his dam is Marit van de Suderlene, a model AA mare and of Torben 466. And Marit is also the half-sister of Jurre 495. The second mare in line is a star preferent prestatie mare by Jasper, followed by a star mare by Teunis. And Inzo is from line 25. Kinship of 17.94%. Height at Withers is 1.68.
En Inzo is bred and owned by the Tank family in Vragender. Met nummer 284 ziet u Zilver van Zomerstaten. Zilver is geboren februari 2023. Zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Zilverschoon van Zomerstaten. Een Ster Sport AA merrie van Hessel 480. De tweede merrie in de lijn is preferente prestatie merrie van Onne 376, gevolgd door een modelpreferente merrie van Feitse 293. Sylvester komt uit de merrielijn 8, heeft een verwantschap van 18,43% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Zomerstaten BV in Mijns-Herenland. With number 284, you see Sylvester van Zomerstaten. Sylvester is born in February 2023, sired by Gosse 526. And his dam is Zilverschoon van Zomerstaten, a Star Sport AA mare by Hessel 480. His granddam is a preferente prestatie mare by Onne 376. And the third dam in line is a model preference by Feitse 293. Sylvester is from Mareline 8. He has a kinship of 18.43%. His height at withers is 1.66. And he is bred and owned by Zomerstaten BV in Mijns-Herenland.
Met 285 ziet u hier Jury van de Wiegerie. Jury is geboren februari 2023. En ook Jury is een zoon van Gosse 526. Zijn moeder is Rix van de Wiegerie. Zij is een ster-sport dubbel-A-merrie van Torben 466. En ze is meteen ook een halfzus van de KFPS stamboekhengsten Heidse 425 en Wielster 463. De grootmoeder is Jeldau van de Wiegerie, model, preferent, prestatie en een triple-A-notering dankzij 82 punten in haar IBOP. En een dochter van Riepke 321. De derde merrie in deze lijn is model preferente dochter van Lute 304. Jury komt uit merrielijn 115, heeft een verwantschap van 18,38% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is gefokt door de familie van de Weerflapper uit de Tienje en de eigendom van Jelle Kleinstra in Groningen. With number 285, you see Jury van de Wiegerie, born in February 2023. Is sired by Gosse 526 and his dam is Rix van de Wiegerie, Star Sport, double-A mare by Torben 466. And Rix is also a half-sister to Stadboek Stallions, Heidse 425 and Wielster 463. The next dam in line is a model preferent prestatie triple-A mare Jeldau van de Wiegerie, a daughter of Riepke 321. And the third dam in line is also a model mare, a model preferent mare by Lute 304. So Jury is from mare line 115. His kinship is 18.38%. His height at width is 1.64. And his breeders are the family van de Veerflapper. And his owner is Jelle Kleinstra in Groningen. En met deze hengsten in de baan hebben we de laatste uit deze groep. 286 Wiebren van der Polen. Geboren in februari 2023. En ook Wiebren is een zoon van Gosse 526. De moeder van Wiebren is Gerlinde van de Polen. Zij is een stermerrie van Hessel 480. En de volle zus van KFPS stamboekhengst Friso 518. Grootmoeder van Wiebren is Marit van der Polen, stermerrie van Jisse 433. Gevolgd door een sterpreferente dochter van Anton
3-4-3. Wieberen komt uit merrielijn 121, heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt door de familie Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag en een eigendom van Jelle Kleinstra in Groningen. You see already the last stallion in this group. It's number 286, Wieberen van der Polen, born in February 2023, sired by Gosse 526. And his dam is Gerlinde van der Polen, star mare by Hessel 480. And she's a full sister to Friso 518. The grandmother of Wieberen is Marit van der Polen, a star mare by Jisse 433, followed by a star preferred mare by Anton 343. Wieberen descends from mare line 121. He has a kinship of 18.2%. His height at Widders is 1.62. His breeders is the Annema Hoekstra family. And his owner is Jelle Kleinstra in Groningen. En dat was de presentatie van nummer 286, Wieberen van der Polen. En daarmee hebben we alle hengsten uit deze groep 37 gezien. Zowel op het straatje als in de kooi zijn ze lineair gescoord. En dat betekent dat wij geduldig gaan afwachten wat het oordeel, de bevindingen van onze jury zijn. En u weet het allemaal ongetwijfeld, dat kunnen 4 smaken zijn, 4 keuzes. De hengst wordt ster en gaat door naar Leeuwarden. Hij wordt ster, gaat niet door naar Leeuwarden. Hij wordt geen ster en mag toch bij de tweede bezichtiging komen. En de 4e optie is, hij wordt geen ster en hij krijgt geen uitnodiging voor de tweede bezichtiging. En de afgelopen 5 dagen zijn wij al deze 4 verschillende smaken al tegengekomen. En we gaan keurig afwachten wat de jury van deze groep gaat zeggen. With the presentation of 286, we've seen all the stallions from group 37. And it's the stallion committee has to judge about what's going to happen. And as you probably know, we have 4 different results. The stallion becomes star and goes to the second viewing. He's becoming star and gets no invitation for the second viewing. He's not star, but can come to the second viewing in Leeuwarden at the Stallion Show next year.
And the fourth option is not star and no invitation. And we've all seen all four of them. We have seen last week. So we'll go wait patiently what the results is and the comments are from the judges. En hier volgt de uitslag, dames en heren, van groep 37. Wij zijn een en al oor en Corrie Terpstra gaat de toelichting verzorgen. Dankjewel, Alice. We beginnen met nummer 279, wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...280, een hengst die iets vroegrijp aandoet, voldoende grootramig is, ook voldoende rasuitstraling heeft, correcte schouderligging. Hengst moet in de bovenlijn duidelijk sterker en gesloten zijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap laat hij een iets korte pas zien, dus ook iets gehaast in de stap. In de bewegingsafloop van het voorbeen iets toontredend. In de draf zien we een draf die opwaartser in de lichaamshouding mag zijn, ook iets krachtiger in het achterbeen mag doortreden. In de galop heeft deze hengst veel tempo nodig, springt wel met voldoende ruime sprong. Geen ster en niet door naar de tweede bezichtiging. ...282 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...283 wordt ook ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...284 ook ster en door naar de tweede bezichtiging. ...285 een voldoende jeugdige hengst, ook met voldoende rasuitstraling, die iets naar voren gebouwd is. Heeft ook een iets steile schouder, is voldoende in de bovenlijn. Heeft voldoende lengte in het kruis, wat toch wel iets hellend is. In het beenwerk is hij van voldoende kwaliteit. Is iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is ruim en takmatig, maar zou iets meer buiging en spronggewricht mogen laten zien. In de draf zien we een draf die toch iets te veel neerwaarts blijft. Ook iets meer kracht in het achterbeen mag hebben. De galop is voldoende ruim gesprongen. Geen sterverklaring en geen doorverwijzing naar de tweede bezichtiging. ...286, een voldoende jeugdige hengst die in zijn totaliteit iets gerekt is. Een lange hals heeft die iets horizontaal gesteld heeft. Een lichte hoofdhalsaansluiting is voldoende in de bovenlijn. Heeft ook voldoende lengte in het voorbeen. Het beenwerk is van goede kwaliteit.
In de stap blijft hij iets kort, zou het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten. Ook iets in het achterbeen iets meer regelmaat mogen laten zien. Is wel correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een hengst die iets krachtiger in het achterbeen moet doortreden en iets geslotener mag blijven in de bovenlijn. In de galop zou de hengst iets opwaartser mogen springen en ook iets geslotener mogen blijven. Deze hengst wordt ook geen ster verklaard en niet doorverwezen naar de tweede bezichtiging. Dankjewel Corrie, dankjewel HKC. En de uitslag van groep 37 is als volgt. 4 hengsten krijgen een uitnodiging voor de tweede bezichtiging op 15 en 16 januari volgend jaar in Leeuwarden. En dat zijn de nummers 279, Wai Not, 282, Inze van Klein-Weulink, 283, Inzo T. van Sessink en met 284, Sylvester van Zomerstaten is ook de eerste Gosse 526 een feit. Dat was groep 37. Wij vervolgen met de presentaties van groep 38. Te beginnen bij nummer 287. The results of this group: 4 stallions become star and get an invitation for the second viewing, number 279, 282, 283 and 284. U ziet met nummer 287 Xavi van stal Bellefleur. Xavi is geboren in maart 2023. Een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Femke van het Gupje, een kroon AAA Merrie van IJzen 489. En Femke die dankt haar AAA-predicaat aan 84 punten in de ABFP. De grootmoeder van Xavi is Boukje van het Rijtfield, sterpreferente dochter van Riepke 321, gevolgd door een modelpreferente dochter van Heerke 254. Xavi komt uit Merrielijn 28, heeft een verwantschap van 18,53% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van SD Stables en de familie Derksen uit Mierlo. With number 287, you see Xavi van stal Bellefleur. Xavi is born in March 2023, sired by Gosse 526. And his dam is Femke van het Gupje, Crown AAA mare by IJzer 489. And Femke got an IBOB result of 84 points. That's why she got her AAA predicate. The next mare in line is Boukje van het Rijtfield, a star preferred mare by Riepke 321. And the third dam in line is model preferent daughter by Heerke 254. Xavi is from mareline 28. His kinship is 18.53%. His height at width is 1.62.
And his breeder owner is SD Stables and the Derksen family in Mierlo. Met nummer 288 ziet u Zaragoza S.A. Geboren april 2023 is hij een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Ciara S.R. Model sportmerrie van Alwin 469. Grootmoeder IPSR, de sterpreferente dochter van Deutschen 420. En de derde merrie in deze lijn is sterpreferent prestatiedochter van Teunis 332. Zaragoza komt uit merrielijn 50, heeft een verwantschap van 18,45% en een stokmaat van 1,65 meter. Hij is gefokt en een eigendom van de familie Van der Per uit West-Vleteren in Vlaanderen. You see the number 288, Zaragoza S.A., born in April 2023. Zaragoza is sired by Gosse 526. His name is Ciara S.R. and she's a model sport mare by Alwin 469. And his grandmother is a star preferent mare by Deutschen 420. And the third dam in line is star preferent prestatie daughter by Teunis 332. Zaragoza comes from mareline 50. His kinship is 18.45%. His height at weight is 1.65. And his breeder owner is de Van der Per family in West-Vleteren in Vlaanderen.
De hengst met nummer 289 is afgemeld. En dus vervolgen wij ons programma met nummer 290. En dat is Willem van Stalherven. Willem is geboren in mei 2023. En zijn vader is Herre 524. En zijn moeder is Trix van Stalherven, stermerrie van Wikke 404. Gevolgd door een stermerrie van Heidse 425. En dan volgt een ster AAA-merrie van Nanning 374. Dus Willem komt uit merrielijn 25. Heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt door de familie van Leeuwen uit Afferden en inmiddels in gezamenlijk eigendom met A. de Grauw uit 's-Hertogenbosch. Number 289 is absent, so you see now the presentation of number 290. Willem van Stalherven, born in May 2023. Willem is a son of Herre 524. And his dam is Trix van Stalherven, a star mare by Wikke 404. And the next mare in line is a star mare from Heidse 425, followed by a star AAA mare of Nanning 374. So Willem descends from mareline 25. His kinship is 18%, his height at weight is 1.63. Willem is bred by the Van Leeuwen family in Afferden, and they co-own the stallion with A. de Grauw in 's-Hertogenbosch. De hengst met nummer 291 is afgemeld door zijn eigenaar. Dus Winston zal niet verschijnen. Dus wij gaan door met nummer 292. En 292 wordt gepresenteerd hier in de kooi. En dat is Wopke van Horp. Wopke is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Rikst van Horp, een stermerrie van Beert. Gevolgd door een stermerrie van Fabe. En dan een sterpreferente merrie van Heerke 254. Wopke komt uit de merrielijn 70. Heeft een verwantschap van 18,01% en een stokmaat van 1,67 meter.
Wopke is gefokt en in eigendom van de familie Mensing in Zwelo. Number 291 is absent, so we continue with number 292, Wopke van Horp, born in May 2023, a son of Faust 523, and his dam is Rix van Horp, and she's a star mare by Beert, followed by a star mare from Fabe, and the third dam is a star preferred mare by Heerke 254. Wopke descends from mareline 70. His kinship is 18.01%. His height at width is 1.67. Wopke is bred and owned by the Mensing family in Zwelo. En u ziet in de kooi nummer 293. En dat is Wietse van de Hoge Geest. Wietse is geboren april 2023. Zoon van Faust 523. En zijn moeder is Hiske van het Kroeze Beemke, een sterpreferente merrie van Reinder 452. Gevolgd door een sterpreferente merrie van Olaf 315. En de volgende merrie is een preferente merrie van Tamme 276. Wietse komt uit merrielijn 128. Heeft een verwantschap van 18,14%. En zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door de familie Bakker Schoon in Akersloot. En in eigendom van Piet Sippa in Rotterdam. With number 293, you see Wietse van de Hoge Geest. Wietse is born in April 2023. He is sired by Faust 523. And his dam is Hiske van het Kroeze Beemke. She's a star preferent mare by Reinder 452. The next generation is a star preferent mare by Olaf 315. And the third dam in line is the preferent mare by Tamme 276. Wietse comes from mareline 128. He has a kinship of 18.14%. His height at width is 1.66.
His breeder is Marije Bakker-Schoon in Akersloot en his owner Piet Sipma in Rottum. En met dank voor de presentatie van 293 vervolgen wij met 294. En dat is inmiddels ook weer de laatste hengst uit deze groep in de presentatie voor de kooi. En u ziet hem binnenkomen en dit is Wismar van HMV. Wismar is geboren juni 2023 en zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder Wolkje van de Zunne. Wolkje is model AA, een dochter van Alwin 469 en een volle zuster van KFPS stamboekhengst Tiede 501. De volgende merrie in de rij is Corine Z. Ster-preferent prestatie, een dochter van Lodewijk. Gevolgd door een ster-preferente dochter van Teunis 332. Wismar komt uit merrielijn 8. Heeft een verwantschap van 18,74% en een stokmaat van 1,60 meter. Hij is gefokt bij Vriesenstal van HMV in Olst en in eigendom van handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen. With number 294, this is already the last stallion in this group, Wismar van HMV. Wismar is born in June 2023 and is sired by Auwert 514. His dam is Wolkje van de Zunne en Wolkje is een model AA mare by Alwin 469 and she's also the full sister to Tiede 501. The grandmother of Wismar is Corine Z. Star preferent prestatie mare by Lodewijk 431. And then the third generation mare is a star preferent mare by Teunis 332. So Wismar descends from mare line 8. He has a kinship of 18.74%. His height at withers is 1.60. And his breeder is Vriesenstal van HMV in Olst and his owner handels- en exportstal Heuker in Zevenhuizen.
En met Wismar hebben we ook deze groep 38 in de kooi gezien. En wachten wij op alle hengsten die nog een paar rondjes in de baan zullen lopen alvorens de HKC de beslissing neemt. Tong over het bed. En dames en heren, de uitslag van groep 38 wordt u gepresenteerd door Corrie Terpstra. Ja, we beginnen met 287. Een hengst die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn. Ook iets meer voorbeenlengte mag hebben. Wel voldoende in het rastype staat. Ook een correcte schouderligging heeft. Hengst moet iets sterker in de bovenlijn zijn. Is ook iets hellend in het kruis. Het beenwerk is voldoende droog. In stap zien we een hele ruime en takmatige stap die in de bewegingsafloop van het voorbeen iets toontredend is. In draf zien we een hengst die een voldoende achterbeengebruik heeft, maar erg neerwaarts blijft in zijn lichaamshouding. En de galop zien we een voldoende ruime sprong, maar zou iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. Hengst wordt geen ster en gaat niet mee naar de tweede bezichtiging. ...288 wordt ster en gaat mee naar de tweede bezichtiging. ...290 wordt ook ster en gaat mee naar de tweede bezichtiging. ...292, ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Ster. ...293, een grootramige, langgelijnde hengst... ...die in zijn
rasuitstraling iets edeler mag zijn. Een hengst met een correcte schouderligging is iets strak in de bovenlijn, met name op het lendengedeelte. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In stap is de hengst iets kort in de pas, zou ook iets meer regelmaat mogen tonen. Is correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf zien we een hengst die iets op de voorhand blijft lopen, ook iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. En ook iets krachtiger in het achterbeen mag doortreden. De galop is voldoende gesprongen, ook met voldoende lichaamsgebruik. Hengst gaat niet door en wordt ook geen ster. ...294 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. Ja, en samenvattend de resultaten van groep 38. 4 hengsten worden ster en die 4 sterrenhengsten krijgen allemaal een uitnodiging voor de hengstenkeuring in januari in Leeuwarden. En dat zijn de nummers 288... Zaragoza SA, nummer 290, Willem van Stalherven, nummer 292, Wopke van Horp, nummer 294, Wismar van HMV. Gefeliciteerd aan alle eigenaren fokkers. Deze eerste horde is met glans doorstaan. Wij gaan verder in de kooi met groep 39. En groep 39 start met nummer 295. Yes, ladies and gentlemen, the summary of group 38 is 4 stallions star. And all 4 of them got an invitation for the second viewing in Leeuwarden at the Stallion Show next year. And the 4 numbers are 288, Zaragoza SA, 290, Willem van Stalherven, 292, Wopke van Horp, and number 294, Wismar van HMV. En we starten deze groep met nummer 295. En dat is Wiemer van Rijkspleerts. Wiemer is geboren april 2023. Zoon van Faust 523. En zijn moeder is Tika van Rijkspleerts. Een ster-sport A-merrie van Wiemer 461. Grootmoeder is Willemke A. van de Eibershof. Een kroon dubbel A-merrie van Deutschen. En dan de derde merrie in de rij is een stermerrie van Dirk 298. Wiemer komt uit stam 30. Heeft een verwantschap van 17,95%. En een hoogtemaat van 1,62 meter. Gefokt door de familie Rijkers uit de Heiningen. En in eigendom van SD Stables en Jeffrey en Mary Ann Mars uit Lexington, Kentucky, Amerika. With number 295, you see Wiemer van Rijkspleerts. Wiemer is born in April 2023. Sired by Faust 523. And his dam is Tika van Rijkspleerts, een star sport A-mare by Wiemer 461. Wiemer's grandmother is a crown double A-mare by Deutschen, followed by a star mare by Dirk 298. Wiemer descends from mare line 30. He has a kinship of 17.95% and his height at Willis is 1.62.
He's bred by the Rijkers family in Heiningen, and his owners are SD Stables in Mierlo and Jeffrey and Mary Ann Mars in Lexington, Kentucky. Met nummer 296 ziet u in de kooi Woeste van Beintema-Hoes. Woeste is geboren maart 2023. Hij is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Hilde van Beintema-Hoes, een stermerrie van Johannes 484. De grootmoeder is een stermerrie van Beert. En de derde generatie Saskia van Beintema-Hoes, een sterpreferente prestatiemerrie van Brandes 345. Woeste komt uit merrielijn 13 en hij heeft een verwantschap van 18,61% en een stokmaat van 1,63 meter. Woeste is gefokt door de familie De Boer in Sipranda Hoes en in eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. You see number 296, Woeste van Beintema-Hoes. He's born in March 2023, sired by Faust 523, and his dam is Hilde van Beintema-Hoes. She's a star mare by Johannes 484. The grandmother is a star mare by Beert 411, and the third mare in line is a star preferent prestatie daughter by Brandes 345. Woeste descends from mare line 13. He has a kinship of 18.61%. His height width is 1.63. His breeder, the De Boer family in Sibranda Hoes. And his owner is Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen.
Met nummer 297, Jouke van Schäfer. Geboren in mei 2023. Jouke is een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Renske Sieuwe, een sterpreferente merrie van Lolke 371. De grootmoeder is een stermerrie van Wiege 334, gevolgd door een stermerrie van Gerlof 294. Jouke komt uit merrielijn 11. Hij heeft een verwantschap van 18,25% en een schofthoogte van 1,63 meter. Jouke is gefokt en in eigendom bij Janneke Schäfer in Zwolle. With number 297, Jouke van Schäfer. Jouke is born in May 2023. A son of Hilbrand 525, and his dam is Renske Sieuwe. She's a star preferred mare by Lolke 371. The second dam is a star mare by Wieger, followed by a star mare with Gerlof 294. Jouke descends from mare line 11. He has a kinship of 18.25%, and his height with us is 1.63. He is bred and owned by Janneke Schäfer in Zwolle. ...298 ziet u in de kooi en dat is Wiebald van Horp. Wiebald is geboren in mei 2023, zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Geitske van Horp, stermerrie van Gerben 479. Grootmoeder... Oh. Grootmoeder is... Hij werd even wat verlegen. Grootmoeder is Wiarda van Horp. Ja, het hoofdstel moet even weer gefixt worden. Ze proberen heel rustig te blijven. Ja. Nou, alweer geregeld, dankjewel Salen. Toppie. Onze kooimensen zijn ook echt van alle markten thuis. Dus ik was u aan het vertellen over de afstamming
van Wiebald. En zijn grootmoeder is een sterpreferente Mary van Heitse. En een overgrootmoeder een stermerrie van Fabe 348. Wiebald is van Merrylijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,15% en een stokmaat van 1,69 meter. Wiebald is gefokt door de familie Wensing uit Zwelo en in eigendom van SD Stewels Mierlo en de familie van Rossum in Marekessel. You see number 298, Wiebald van Horp. Wiebald is born in May 2023. His father is Hilbrand 525. His mother is Geitske van Horp, a star mare by Gerben 479. Followed by a star preferred mare by Heitse 425. And the third dam in line is a star mare from Fabe 348. Wiebald is from Mareline 70. He has a kinship of 18.15%. His height at Withers is 1.69. His breeders are the Mensing family in Zwelo, and he is owned by SD Stables in Mierlo and H&F van Rossum in Marekessel. Nummer 299, Zorro O. Zorro is geboren mei 2023. Zijn vader is Hilbrand 525. En zijn moeder is Yveske, een kroon AA Merrie van Beert 411. Zorro zijn grootmoeder is Lotte van het Wegje, ster preferente Merrie van Nanno 372. En de volgende merrie in de lijn is sterpreferente Jurjen 303. Zorro komt uit merrielijn 43, heeft een verwantschap van 18,47% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom van C.J. van Orselen Nielsen in Hellevoetsluis. You see with number 299, Zorro O. Born in May 2023, he's a son of Hilbrand 525. His mother is a Crown AA mare by Beert, followed by a star preferent mare by Nano 372,
And the third dam is a star preferred mare by Jurjen 303. Zorro is from mare line 43. He has a kinship of 18.47% and his height width is 1.65. The breeder and owners of Zorro are C.J. van Onselen Nilsson in Hellevoetsluis. Hengst nummer 300 is afgemeld. En dus gaan we door met 301. Wopke van het Holven. Wopke is geboren in maart 2023. Hij is een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Jikke van de Shamrock. Een ster dubbel A-merrie van Tiede 501. Zijn grootmoeder is Jill van de Shamrock. En dat is een stermerrie van Bartelen. En de derde merrie in de lijn Tessa van der Gonda. Sterpreferente dochter van Piert 411. Wopke komt dus uit stam 13. Hij heeft een verwantschap van 18,84%. Zijn hoogtemaat is 1,60 meter. Hij is gefokt door Roel Delbroek in Oudbergen en in eigendom van de familie Dijkstra in Woltersum. Number 300 is absent, so you see number 301, Wopke van het Holven. Wopke is born in March 2023. His father is Johannes 484. And his mother Jikke van de Shamrock. She's a star double A mare by Tiede 501. The second mare line is a star mare by Bartelen. And the third dam is a star preferent mare by Beert. Wopke is from mare line 13. He has a kinship of 18.84%. His height at width is 1.60. His breeder is Roel Delbroek in Oudsbergen. And his owner is the Dijkstra family in Boltersum.
En de laatste hengst uit deze groep is nummer 302. En dat is Ike van de Groene Steeg. Geboren in juni 2023. Ike is een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Maaike van de Groene Steeg. Een stermerrie van Harmen 424. Grootmoeder de sterpreferente Merrie van Jurjen 303. En dan volgt de derde merrie in de rij is Hanneke Boszorg. Modelpreferente dochter van Lammert 260. Een bekende en goede fokfamilie. Ike komt uit de merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 17,8% en een schofthoogte van 1,61 meter. De fokker van Ike is de familie Bulthuis van Tevelen uit Wamel en de eigenaren de familie Volmer uit Lunteren. You see number 302, he's the last stallion from this group, Ike van der Groene Steeg. Ike is born in June 2023. He's sired by Auwert 514. And his dam is Maaike van der Groene Steeg, and she's a star mare by Harmen 424. And the second dam is a star preferent mare by Jurjen 303. And then the third mare is a model preferent mare by Lammert 260. Ike has a kinship of 17.8%. His mare line is line 50 and his height width is 1.61. He's bred by the Bulthuis van Tevelen family in Wamel and the owners are the Volmer family in Lunteren. En daar komen de jonge hengsten uit groep 39 voor hun resultaten van deze presentatie. Even een beetje doorlopen knallen. Dat is scherp, hè?
De ene laatste groep van vandaag, dames en heren, groep 39. En wij gaan horen van onze HKC-juryvoorzitter Corrie Terpstra wat de uitslag is. Ja, 295, een jeugdige hengst die voldoende lang gelijnd heeft. Een lange, iets horizontale hals heeft met een lichte hoofd-halsaansluiting. Is correct in de schouderligging, ook correct in de bovenlijn. Hengst heeft heel fijn beenwerk met voldoende kwaliteit. Is iets sabelbenig in het achterbeen en iets week gekoot. De stap is hier voldoende takmatig, maar blijft daarin iets kort en iets gehaast. In draf zien we een draf die iets meer opwaarts mag in de lichaamshouding. Ook iets krachtiger mag doortreden in het achterbeen. Hengst galoppeert met voldoende sprong. Geen ster en niet door naar de tweede bezichtiging. ...296, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets neerwaarts gebouwd is. Iets zwaar is in de hoofd-halsaansluiting. Is correct in de schouderligging, zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Is ook hellend in het kruis. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en iets sabelbenig in het achterbeen. De stap is ruim en voldoende actief. Is iets Frans in de bewegingsafloop van het voorbeen. Hengst beschikt over een correcte, voldoende krachtige draf. In galop blijft de hengst iets neerwaarts. Het zou iets meer sprong mogen tonen. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en niet doorverwezen naar de tweede bezichtiging. ...297 wordt ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...298 wordt ook ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...299 ster en door naar de tweede bezichtiging. ...301 wordt wel ster verklaard, maar gaat niet door naar de tweede bezichtiging. Hengst is heel hoog verwant, zou in het ras iets rijker mogen zijn, ook in de bouw iets correcter zijn. Is erg hellend in het kruis, maar heeft een hele goede stap en een goede draf, vandaar de sterverklaring. ...302, een hengst met die voldoende lang gelijnd is, ook voldoende in de rasuitstraling is. Een goede schouderligging heeft, in de bovenlijn toch voornamelijk op het ruggedeelte sterker moet zijn. Voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is iets foos, ook kort gekoot in het voorbeen en iets week gekoot. De stap is gehaast en kort, zou iets meer regelmaat daarin mogen laten zien. En de draf is voldoende ruim, maar zou iets krachtiger in het achterbeen mogen doortreden. En de galop is met voldoende sprong, maar blijft daarin iets neerwaarts. Ook voor deze hengst geen sterverklaring en geen doorverwijzing. En het betekent in groep 39 dat wij 4 nieuwe sterhengsten mogen verwelkomen. En van die 4 worden er 3 uitgenodigd voor de hengstkeuring volgend jaar. Dus dat betekent dat 297 Jouke van Schäfer, 298 Wiebald van Horp en 299 Zorro O allemaal ster zijn geworden. En deze 3 zonen van Hilbrand komen ook terug in Leeuwarden. Ster, maar geen uitnodiging voor de tweede bezichtiging, is voor Wopke van het Holven.
En dan zijn wij toe aan de laatste groep, groep 40. De laatste groep van deze vrijdag 5 december. En dat betekent dat nog 7 hengsten hun presentatie zullen verzorgen in de kooi. Lieve mensen, wij zijn weer begonnen met de laatste groep in de kooi. En u ziet met nummer 303 Xander van Schäfer. Xander is geboren in mei 2023. En hij is een zoon van Hilbrand 525. Zijn moeder is Izzy van de Smit. Dat is een stermerrie van Pier 448. En dan volgt een sterpreferente prestatie AA Merrie van Ulrik 383. En de derde merrie in de lijn is een sterpreferente dochter van Thomas 327. Xander komt uit de stam 57. Heeft een verwantschap van 18,06%. En een hoogtemaat van 1,65 meter. Xander is gefokt. En in eigendom van Janneke Schäfer uit Zwolle. Here you see the first stallion of the last group today. This is number 303, Xander van Schäfer, born May 2023. Xander sired by Hilbrand 525. And his dam is Izzy van de Smit Starmare by Pier 448, followed by the grandmother of Xander, and she's a star preferent prestatie double A mare by Ulrik 383. And the third dam in line is star preferent by Thomas 327. Xander is from mare line 57. He has a kinship of 18.06%. And his breeder owner is Janneke Schäfer in Zwolle.
Dat was nummer 303. En we gaan door met nummer 304. En 304, dat is Watse van Horp. Watse is geboren in mei 2023. En Watse is een zoon van Herre 524. Zijn moeder is Tiarda van Horp Kroon AA, dochter van Epke 474. Tiarda van Horp is een ster-preferente merrie van Heidse 425, gevolgd door een stermerrie van Fabe 348. Watse komt uit merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,39% en een schofthoogte van 1,65 meter. Watse is gefokt door de familie Bensing en in eigendom van SD Stables in Mierlo en stoeterij Galper, Berkel en Roderijs. With number 304, you see Watse van Horp. Watse is born in May 2023, sired by Herre 524, and his dam is Tiarda van Horp. She's a Crown AA mare by Epke 474. The second mare in his line is a star preference mare by Heidse, followed by a star mare from Fabe 348. Watse descends from mare line 70. He has a kinship of 18.39%. His height at Widders is 1.65. The breeder is the Mensing family in the Zwelo, and the owners of Watse are SD Stables Mierlo and the stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. U ziet met nummer 305 Waldo van de Friese Peel. Waldo is geboren mei 2023. Een zoon wederom van Hilbrand 525.
En zijn moeder is Tetske van de B, een stermerrie van Beert. Gevolgd door een sterpreferente merrie van Riepke 321. En dan een stermerrie van Nammen 308. Waldo komt uit de merriestam 103. Hij heeft een verwantschap van 18,61% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt door W. van den Berg uit Westerbeek en in eigendom van de gebroeders van Manen in Ede. With number 305 you see Waldo van de Friese Peel. Waldo was born in May 2023, sired by Hilbrand 525, and his dam is Tetske van de Bay, a star mare by Beard 411. The next dam in line is a star preferent daughter of Riepke 321, and then the third dam is a star mare by Nammen. Waldo descends from mare line 103. He has a kinship of 18.61% and the height at Widders is 1.66. Waldo is bred by W. van den Berg, Westerbeek, and his owners are the brothers van Manen in Ede. U ziet in de kooi nummer 306 Wilbert K. Wilbert is geboren in mei 2023. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder Hanna Fleur K. een stermerrie van Bente 412. De tweede merrielijn is een stermerrie van Beert en de derde merrie een stermerrie van Fabe 348. Wilbert komt uit de merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,21% en een stokmaat van 1,60 meter. Wilbert is gefokt door H.J.M. Korten uit Weert en in eigendom van stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Number 306, you see Wilbert K., born in May 2023, sire by Auwert 514, and his dam is Hanna Fleur K., a star mare by Bente 412. The grandmother is a star mare by Beert, and the third dam in line is a star mare by Fabe 348. Wilbert descends from mare line 110. His kinship is 18.21%. His height at weight is 1.60. His breeder is H.J.M. Korten in Weert
En de owner of Wilbert K. is Toeterij Galpen in Berkel en Roderijs. En daar is met nummer 307 Wiep van Stal Brouwerschap. Wiep is een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Pippa Seen Kroonsport Dubbel A-merrie van Norbert 444. En een grootmoeder is Ulkje C. de Ster Sport Elite Preferente Prestatiemerrie van Beert 411. En Ulkje is ook de moeder van onder andere Jersey C. model sport en triple A in 3 disciplines. Wiep komt uit merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,25%. En hij heeft een stokmaat van 1,61 meter. Wiep is gefokt en in eigendom van de familie Dijkstra in Woltersum. With number 307, you see Wiep van de Stal Brouwerschap. Wiep is born in June 2023. His father is Fouke 520 and his mother is Pippa C. Pippa is a Crown Sportmare Double A by Norbert 444. A half-sister of her is Jersey C Model Sport Triple A, and she's a unique sport horse. The grandmother of Wiep is Ulkje C Star Sport Elite Preferent Prestatie, and the third demi line is Star Preferent by Wiege 334. So Wiep is from line 15. He has a kinship of 18.25%. And his height at the withers is 1.61. Wiep is bred and owned by L. Dijkstra in Woltersum.
U ziet nummer 308, de ene laatste van deze groep en van vandaag. Jannis van de Wickersliede, geboren in mei 2023. Is Jannis een zoon van Gjalt 426. En zijn moeder is Janneke van de Wickersliede, ster AA, dochter van Menne 496. En daarvoor zit een stermerrie van Meeuwis 438. En dan een stermerrie van Ulke 338. Jannis is van merrielijn 102. Heeft een verwantschap van 17,08%. En hij heeft een stokmaat van 1,66 meter. Jannis is gefokt en in eigendom van Stefanie Dietrich. You see with number 308, Jannis van de Wickersliede, born in May 2023. He is a son of Gjalt 426. And his dam is a star AA mare by Menne 496. Next dam a star mare by Meeuwis. And the third dam a star mare by Ulke 338. So Jannis is from mare line 102. His kinship is 17.08%. His height at width is 1.66. Jannis is bred and owned by Stefanie Dietrich in Meinershagen. Met nummer 309 ziet u de laatste hengst van deze groep in de kooi. En dat is Isbran. Isbran is geboren 4 juni 2023. Hij is een zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Doutsen L, stermerrie van Alwin 469. De grootmoeder is Silke van de Oude Diek, de stermerrie van Ulke 338. En dan volgt Lopje V. Model preferent AA, dochter van Leffert 306. Isbran komt uit de merrielijn 15. Hij heeft een verwantschap van 18,62%. En zijn stokmaat is 1,65 meter. Gefokt door J.O.H. van der Linden in Brakel en in eigendom van Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs.
You see the last stallion from this day, indication number 309, Isbra. He's born in June 2023, sired by Howard 514. And his dam is Doutzen L. She's a star mare by Alvin 469. Grandmother a star mare by Ulke. And then the third mare in line is Lopje V, model preferent AA by Leffert 306. Isbra is from mare line 15. He has a kinship of 18.62%. His breeder is Johan van der Linden in Brakel. En his owner is Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Dankjewel voor de presentatie van 309. En er loopt een mooi rondje buiten om de kooi, zodat hij zo dadelijk met de hele groep weer binnenkomt. Groep nummer 40.
Ja, dames en heren, dat met de laatste groep van vandaag in de kooi, groep 40, zullen zij zo dadelijk ook 1 voor 1 halt houden bij onze HKC. En wij horen graag van juryvoorzitter Corrie Terpstra wat de uitslag is bij deze groep. De laatste groep van vandaag beginnen met nummer 303. Een hengst met voldoende rasuitstraling, voldoende edel in het hoofd met een lichte hoofd-halsaansluiting. Is iets horizontaal in de hals. Hengst zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is voldoende droog. De stap is ruim, zou iets actiever vanuit het achterbeen mogen doorstappen. Is iets veranderd in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een hengst die toch iets te veel op de voorhand blijft lopen. Ook iets het lichaamsgebruik mist. Heeft ook moeite met het schakelen. In de galop zien we een voldoende ruime sprong, maar daar blijft daarbij ook iets neerwaarts. Geen ster en geen doorverwijzing. ...304 wordt ster verklaard en doorverwezen. ...305 wordt ook ster verklaard en doorverwezen. ...306, een hengst met voldoende rasuitstraling die iets lang geleider mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een hengst met een correcte schouderligging. Zou iets sterker in de rug mogen zijn. Ook iets minder hellend in het kruis. Beenwerk zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is iets kort en gehaast. Wel voldoende taktmatig. Is iets toontredend in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de draf zien we een draf met voldoende tact, maar mist daarbij iets de souplesse en ook iets de kracht in het achterbeen. In galop zien we een galop die ruimer gesprongen moet worden, ook meer lichaamsgebruik moet laten zien. Hengst wordt niet doorverwezen en ook geen ster verklaard. ...307, een hengst met een edele rasuitstraling, een edel hoofd, heel mooi in het front. Hengst die duidelijk in de bovenlijn sterker mag zijn. Ook iets hellend in het kruis is. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is iets sabelbenig in het achterbeen. In stap zien we een voldoende taktmatige stap, maar die iets ruimer in de pas mag zijn, is correct in de bewegingsafloop van het voorbeen, iets Frans in het achterbeen. De draf is met een iets hoog tempo, blijft er ook iets neerwaarts, zou er ook iets meer ruggebruik mogen laten zien. De galop is met voldoende sprong en voldoende balans. Deze hengst wordt ook geen ster verklaard en niet doorverwezen. ...308 wordt ster verklaard en doorverwezen naar de tweede bezichtiging. ...309, een hengst met een voldoende rasuitstraling, ook voldoende lange hals, een correcte schouderligging en correcte bovenlijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar is erg sabelbenig in het achterbeen. De stap moet hij duidelijk meer regelmaat en meer tact laten zien. In de draf zien we een hengst die iets op de voorhand blijft, iets meer krachtiger in het achterbeen mag doortreden, ook iets meer tot dragen mag komen. De galop is voldoende ruim gesprongen met een voldoende lichaamsgebruik. Deze hengst wordt geen ster en geen doorverwijzing.
Dank jullie wel, juryteam, voor deze laatste toelichting. Dank jullie wel, kooimedewerkers. Dank jullie wel, iedereen die deze dag weer tot een prachtige dag heeft gemaakt. Want we hebben 27 hengsten met een doorverwijzing naar Leeuwarden. En 1 hengst werd ster zonder een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. Deze laatste groep, nummer 304, 305 en 308, werden ster en kregen een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. Watse van Horp, Waldo van de Friese Peel en Jannes van de Wikkerslieden. Dank u wel, dames en heren, voor deze mooie dag. Rij vooral voorzichtig naar huis en we hopen u morgen allemaal te zien voor nog zo'n prachtige dag. And ladies and gentlemen, this is the results of group number 40. 3 stallions got a star premium and an invitation for the second viewing. Numbers 304, Watse van Horp, 305, Waldo van de Friese Peel en 308, Jannes van de Wikkerslieden. And that brings the total of today on 27 stallions who became a star and got an invitation for the second viewing. And 1 stallion who did get his star, but will not see him back in Leeuwarden at the Stallion Show. Thank you very much for watching. And we hope to see you all again tomorrow morning, sharp 8 o'clock. Bye.